Maak staan weer een mooie vlog. Azenzaak achter de bar, maar hij is nog onderwijs. Een van de nieuwe barkeeper sidekicks. Hoe maakt ze neer eigenlijk? Ja, sidekicks, hè? Ja, gewoon vreun van de show, toch? Ja, precies. Ja. Vreun van de dij. Ja. Frank als Amon. Ik weet nooit precies hoe... Frank, Amon, Dos Santos. Dos Santos, Sterrenfabriek. Precies. Hartstikke leuke jongen. En die zal van de Mickey mij praten. We veel wat hoe zien leven jaren. En vooral oer op mij bemoeien hakt in hem zijn. Dat is toch mooi? Nou. Hast toen nog wat meemakers van de weekend? Ja. Vertel. Ik ga skipret. Wat? Ja, ik ben een zevenjaar geweest. Er zijn dingen op jouw poort en wol. Net wie zei ik wie bij naar je ziel. Met mijn vriendin en we zitten in de auto. En zei ze een beetje zwieren stem. Zei ze van, ja, altijd als ik hier ben, ik er altijd wat deer. Oh, serieus? En toen zeg ik naar links. Ik zei nergens om, maar voor mij lijkt aan de skip. Ah. Maar ja, goed, op een gegeven moment we zeggen de poortjes bewegen. En ik zei, we moeten hem redden. Ja. Dus toen ben ik de auto uitsprint en heb ik hem weer op zijn poortjes gezet. En dat heb ik wel één film. Nou, net het redding, want ja, ik vond de redding belangrijker dan het filmmateriaal. Oh, wat best ook nobel. Ja, wat best ik nobel. Hartstikke mooi. Goed, het beest gaat nog steeds goed? Ja, gaat hartstikke goed, ja. Nou ja, en die backstage vlog, hè, ik vind het hartstikke leuk. En ik vind het echt leuk dat ze in de uitzending nou is. Ja. Voor de mensen die het beeld bij hebben, we willen straks een mooi live nummer van Vlieten Wieke Jere. En als je er beeld bij had, dus ja, voor de radio, dan moet je gewoon even op internet zien als je die ervoor had. Leef ik nog even de backstage vlog van Regina zien. Dankjewel, tot straks. We beginnen naar de eerste muzikale act. 2 dagen verlien. Wie het 2 jaar verlien, dat David Bowie helaas Belize moest. Vreselijke ziekte, kanker natuurlijk. Het verhaal is wijdwijdig dien. Oer 2 weken, klaar, sneffens mij, precies, de 26e. 26 in Neushoorn. Ja, dat weer even het berichtje wat ik voor. Eerder een hele bijzondere show, dus in verband met David Bowie. Want jij bent de Soviet Space Dogs. Zekers, ja, Soviet Space Dogs. Hoe lang besteed je hem al? Een paar jaar nu. Ja, wat mensen erin, wat mensen eruit, zo gaat dat zo af en toe. Hè. Ja. Maar een jaar of 2, 3 nu met z'n allen. Ja. En het weer voortendaags duidelijk dat je een soort David Bowie tribute band waar al vrij snel, met de laatste leden erbij, was het gewoon allemaal Bowie. En we dachten van, we gaan dat op de planken zetten. En prachtige muziek. En ja, heel erg mooi om in te studeren ook. En om te brengen aan de mensen. Stel in de band voor. Achtergrondzang, Arita. Priscilla. Yeah. Op gitaar, Klaas. Ja. Op bas, Bert. Achter de drums, Erik Keuning. En doe eens Bob? Ik heet Bob. Ja, maar dat vergeet je meer. Want doe best wel klaar. Ja, klopt. Klopt. Ja, ach jongen, ik ben nam, Vredemix, ik ben altijd... alles best hoor. Ja, hartstikke mooi man. Hey, en even naar de Neushoorn, jongen, dat werd ik heel bijzonder met 3D-achtige. Nou, we hebben hele mooie beelden erachter. Ja. Die zijn gemaakt door een award-winning, hoe noem je dat, game designer. Dus het is op het scherm en dan zie je prachtige Bowie-achtige, Bowie-geïnspireerde video's. 2 uur lang. Dus kom genieten met z'n allen. Van Mickey de Gast ben ik heel blij om. Met welk nummer begin je? Ziggy Stardust. Ah, te gek. Ja, maar ook nog zeggen, ja, David Bowie, ik neem hem gewoon maar even. David Bowie live in Noorderween. So we pitched a
He was an ant with God-given ass. He took it all too far. But boy, could he play guitar. Making love with his ego. Taking such stuff into his mind. Like some leper messiah. When the kids had killed the man, we had to break up the bed. Oh yeah. Ooh. Oh yeah. Now Ziggy play guitar. Ja, maar applaudisseert weer. Dankjewel. Wauw, prachtige uitvoering van David Bowie natuurlijk in Ziggy Stardust. Ze doen straks nog een aantal nummers. En ik een beetje in oparbeid zijn naar die show in Neushoorn. Ga je daar zelf in of hij hem dan een hele jongen? Maar eigenlijk al horen David Bowie tribute bands? Nee, wij staan er zelf 2 uur lang, dus wordt genieten. 26. Het lijkt mij moeilijk kiezen trouwens om daar een playlist van te betekenen. Ja, maar als je naar de hits kijkt, dan valt het op zich wel mee. Want hij was wel een grote ster, maar niet met heel veel grote hits. Nee. Dus het is wel, met 25 nummers of zo, dan heb je echt bekende werk wel gehad. Ja, precies, want Jim Bos zou volgens mij ook wat dat bekende werk doen. Dus ik wat minder onbekend werk dus. Nee, voor de liefhebber is er zeker ook genoeg leuks bij, dus die doen we ook. Maar ook de grote hits, ja, zeker weten. Straks meer hier van de Soviet Space Dogs. Ik ren er de studio heen. En dan zorg ik dat Volk hier het gast is. Ik zie dat er nog even wat met kabels en monitoren omsleept wordt. Dag Dolf. Ja, dag. Kunnen we los? Bijna. Bijna. Oké, nou dan praten we even de poep vol. Hoi. Nou, hoi. Alles goed? Ja, alles prima. Hoe is het meer? Nou, supergoed, zeg maar. Ja, we hebben eigenlijk het hele jaar terug wel, optreden. Dus het gaat eigenlijk supergoed, zeg maar. Altijd in deze samenstelling trouwens? Ja, nou, we hebben er nu even een drummer bij. Daar ben we super blij mee, met Sander. Ja, Dus dat is... ja, Sander, maar nee. het is leven, jongen. Wat zegt u, Pieter? Nee, ik zei Sander ken ik niks van, maar het is leven, jongen. Hè? Dus, Bestwongen of net? Een beetje. Trijken knippegers. Ja, ik zag het al. Stel de rest nog even voor het wordt. Nou, op saxofoon, dat is Jelle Beks. En op de trombone, dat is Ben van Veen. Op piano, ja, Pieter, mijn broer, die schreeuwt de vestjes en die regelt het hier wat, zeg maar. En op cajon. Cajon. Ja. Dat is dat Sander. Ja. En op contrabas is Alinda. En ik ben Witske. Ja. Mooi is de beste. Nee, Alinda, want die komt hier regelmatig bij mij met leuke koren en muzikale dingen. Maar hoe is het bij jou? Want kist hoe wel spelen? Ah ja, maar je... Dat is spit, hè? Ja, spit. Dus die is er wat ongemakkelijk bij. Ja, maar ja, goed. Ja. Ik heb mooi leunen op dat grote ding. Hè? Ik dacht, kijk, maar goed als je een drummer bent, want dan is het echt een probleem. Maar ja, dat heeft wel een probleem. Ja. Nou, ik maar. Is het wat het waren? Ja. Oeh, ze zit je met de contrabas. Nou, je respect, absoluut. Ah, ja. Wat wil je mijn eerste nummer? Leefde man. Live in Noordwin, Volk. Op het dorp zijn vernield. zeker, Ons leefde man. de leefde man. Leefde, hij weet er alles van. Absoluut alles. Leefde zijn vak. Dus leefde man. Ja, ja. Hij leefde dom niet. Sam neemt hem dan. Hij had er goeie rie. Het is een specialist. Leefde, hij had het zelfs niet mist. En hij werd heel tot heel vaak. Wat er hield iets uit. Mooi woorden die hij niet uitlaat. Leefde binnen heren van een vrouw. De heren van de vrouw. Het is een tjerke zonder gebouw. Een cirkel zonder gebouw. Verantwoording nemen voor wat net besteedt. Het is goed, zolang het goed gaat. Dat hoop ik wel. Leefde man, leefde man, leefde, hij weet er alles van. Leefde man, leefde man,
man, liefde. Liefde en seks, Seks? dat verbloedt hij kort. Je hebt wel eens seks. Ze komen beiden is altijd uit een orenvrouw. Jongen. Van seks weet hij dus niet, Maar dat dat is hem onbekend. En een orgasme lokst hem net uit de tint. jongen. Hij verhelt dan heel vaak Orgasme. wat er heel iets zijn. Mooie woorden die hij niet uitlaat. En die een titel geldt is zijn commentaar. En twee tieten, nou dan gaat het weer heel raar. Liefde binnen ogen van een vrouw. De eren van Het is een cirkel zonder gebouw. Verantwoording nemen voor wat net bestiert. Het is goed, zolang het goed gaat. denk je wat dat? Leef de man, leef de man. Leefde uit er alles van. Leef de man, leef de man. Leefde uit er alles van. Echt alles. Leef de man, leef de man. Leefde uit er alles van. Leef de man, leef de man. Leefde. Al die vragen nog leven, de seks en dat in orde ging. Net best. Leefde binnen eeuwen van een vrouw. De eren van de Het vrouw. is een circus zonder gebouw. Het cirkel zonder gebouw. Verantwoording nemen voor wat net bestiert. Het is goed, zolang het goed Dan gaat. wou je allemaal doen had je wel. Leef de man, Zeker. leef de man. Leefde uit er niet van. Ik zei leef de man, leef de man. Leefde uit er weer niet van. Leef de man, leef de man. Leefde uit er weer niet van. Leef de man, leef de man. Leefde. Dank u wel. Volk. We komen aan weer bij hun. Blijf lekker zitten. Kom zo weer bij hem, want intussen ben ik even terug nee, de bar. En Amon dos Santos zit naast me. Daar ben ik weer. Met de internationale namen, maar ik ken die al een paar hier. Leuk dus de best. En ik had die vragen om een keer in de zij zo'n weekend zijn we in komen achter de bar die te bemoeien met het hele programma, met de muziek. En natuurlijk even te vertellen over al die activiteiten. Want even daarvoor maar even bij beginnen. Ja. We kennen die onder andere van Sterrenfabriek. Ja, dat rent nu als een malle. Dat gaat hartstikke lekker. Vertel even wat het is. Wat is het? Oh ja, de Sterrenfabriek is eigenlijk een soort van Voice of Holland Voice. Of hoe noem je dat? Al die talentshows bij elkaar. Alleen krijgen alle kinderen de kans om een popster te worden. Dus niet alleen de kinderen met heel veel talent, ook de kinderen met minder talent. En ze worden een popartiest, ze leren zingen, songwriting, rappen. Of ze leren zelfs in een band te spelen tegenwoordig. En dat gaat hartstikke lekker. We hebben al een paar echte talenten erbij. Ben je al een tijdje met de waan, hè? Ja, we waren 8 januari, waren al 2 jaar. Bestaan we 2 jaar nu. 2 jaar bestaan we alweer. Moeilijk hè, om dingen op te starten. Het moet al georganiseerd worden, want die band krijgt begeleiding, die worden oeral in onderjochten. Maar ja, daar mag wel goede mensen bij vinden. Hè? Ja, nou ja, dus dat is een heel proces natuurlijk. Hè. Mensen jouw visie moet je op mensen overdragen. Dus dat ging in het begin allemaal heel chaotisch. Maar het begint nu steeds steviger te worden, de organisatie. Ik heb de juiste mensen en het gaat goed. Ja, leuk man, goed. Ja. Kom aan, we bij die weer om. Als je al ergens mee bemoeien was, dan Robs maar even. Ik zit te denken om een soort beldeel te zetten. Van hallo, ik wil wat melden. Daar hou ik wel van. Ja, daar hou ik van. Ja, even ding. Nou, dat komt wel goed. Leuk dat het in ieder geval best. En net vallen. Valt hier niet in haast van de stoel. Hoor.
Zakkenverhaal ben ik net. Gewoon. Goed, ik geef een volk daar. We beginnen het tweede nummer daar. Lekker druk hier, gewoon. Dat mag het ook worden. 2019, gewoon lekker een protospieling. Dat gaan we wel fruit, ja. Dat we een cd uitbrengen. Dus dat is... Je begint een studio in? Maar we hebben een nummeropname, dus daar bezieken we iets mooi uitvinden, zeg maar. Ja. Ben je nog net helemaal uit? Nou, er komt een cd. Er komt een clip bij, een clip. En dus ja, naaie dingen, dus dat is leuk. Stapje. Bent al jij eigen nummers die je hem doggen? Of covers? Nou, je hoort over al je eigen nummers. Ja. Welke je hem doordoen? Vacuum. Volk, live in Noorderwien. Stom veske, een veske, een mineur. Het gaat weer hoe de leefde, ja weer hoe dat gezeur. Want leefde, dat is prachtig, maar net voor Elsenier. Het is mij vierste machtig, net zacht, maar het als stier. Het is mij vierste machtig, net zacht, maar het als stier. Leefde is kienbaar hillig, daar draait het leven om. Maar wat ik beziek je, mij slaagt het net sadom. Ik wil het, een vierste bot, dat is hier de moraal. Want leefde, het mat je vielen, maar doch dat wel normaal. We zijn in Nederland, hè. Leefde, het mat je vielen, maar doch dat wel normaal. Maar is die net zo'n stel hier? Is een vacuüm en dat terugprikken is erin. Dus bjouw maar in die vacuüm, oors rent die leven Hoe maakt dit nou dan verder? Wat is hier de moraal? Mijn leefde net de wieren, of ben ik dan abnormaal? Of maat ik net zo zeuren? Verliezen, dat jet erbij. Want van verliezen word je beter. En dat geldt dus ook voor mij. Van verliezen word je beter. En dat geldt zeker ook voor mij. Hartstikke. is een vacuüm en dat terugprikken is erin. Dus blijf maar in die vacuüm, oors rent die liefde Al die fijne koppels en altijd nog verliefd. Ik zeg naar dat soort meisken en dan denk ik echt wat blief. Ze rekken je te volle op haar man als vrouw. Ze leeuwen in Amerika, want dan blikt er in het trouw. Leefde is net exclusief bedoeld voor één persoon. En leefde is voor elke een goed keer heel gewoon. Dus die leefde hield dit weg en richt hij net op één. En jou ik leefde om die zelf als rustig kort te stien. Dus die leefde hield dit weg en richt hij net op één. En jou ik leefde om die zelf als rustig kort te stien. Dankjewel. Volk, na de break komen ze weer om. Prachtig mooie muziek. En dan geef ik nog terug met de Soviet Space Dogs. Maar eerst, het nice. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk een keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt een gratis helje- en bringservice. 06 21 38 68 51.
Het voordeel van Peugeot Private Lease is dat u de auto helemaal zelf kunt samenstellen. Het voordeel van Peugeot Winterdrive is dat u profiteert van extra scherpe private lease deals. Combineer die twee en u rijdt deze winter nog in uw eigen Peugeot 108. Met bijvoorbeeld elektrisch verwarmbare buitenspiegels. Wel zo handig als het heeft gevroren. U rijdt de 108 nu al vanaf €189 per maand. Dus kijk op Peugeot.nl voor de Peugeot Winterdrive. Dieren in een laboratorium? Dat is niet meer van deze tijd. Het kan anders. Proefdiervrij.nl. Snijn in Bureau de Vries. Krijgen als wij een winterwortel op eten, dan zeg je het helemaal de BM om. Had de bever takkomst in Friesland? Maar zou je hier nou uiteindelijk 2 bevers hebben en die ene bever die zit je nou 3 jaar hier. Nou ja, die stedjes gewoon van ouderdom wat er net hierbij komt. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Altijd meer babyvoordeel bij Trekpleister. Nu heel veel Pampers luierbroekjes of een 9-pak Pampers billendoekjes 1 + 1 gratis. En heel veel Zwitsal babyverzorging tweede halve prijs. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Het is nu opruiming. Kom dus gezellig een dagje korting shoppen. En uw hele gezin is welkom. Kijk op woonboulevardgroningen.nl voor alle actuele informatie en aanbiedingen. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Nou oké, we zijn dus backstage live tijdens de break. Het Frieskenijs nou. Shorttrekker Shinky Knecht had een goeie nacht gewoon op de brandwoedenafdeling van het Martini ziekenhuis in Greens. Daar is er juist de opname met brandwoeden hoe zijn hele lief vinden die erop roen hier doet er zijn houtkachel ontstekken zo. Shinky is vooral bot verwoenen rekken onder skonken. Maar dokters kunnen nog net correct zeggen hoe slim dat is. Ondanks dat er misschien wel 6 weken in het ziekenhuis lezen moet, ligt het Shinky echt nou vrij nochter. De verslagjouwer Roelof de Vries van Shinky zijn mem. Ja, hij zei toen wij er van de jongen wien van ja, ik eerst sneuren snij maar lekker naar het EK in Dordrecht. Ik lees hier ik maar wat, je hebt hier ik niks te zieken. Dat zei ik al wat, dat hij alweer wat praatjes had om het samen te zeggen. En als hij praatjes had, dan is het vaak wel een goed teken. Een speciaal gaas dat ontwikkelen is door de Frieske hinneboer Hazenberg van Abbege is heel effectief tegen vogelgriep. Doch blikken uit laboratoriumonderzoek door een Biste Soenes instituut. Het gaas is samenmaken dat het vocht van boeten uit de stal houden worden kan. Hazenberg had het gaas te maar zijn vrouw betocht nadat haar eigen bedrijf troffen was door de vogelgriep. Ja, het is eigenlijk een uniek gaas om samen te zetten. Want we hebben verschillende soorten en van leveranciers hebben we hier van gevel hangen. Toen ben ik erachter gekropen met een vrouw met een stoomklinder ervoor zetten. En het minste wetter erin gang. Die hebben we als trigger gepakt en zijn van die proberen we iets van te ontwikkelen. En dan ben we tot dit resultaat komen. Tolve mensen willen wel burgemeester van Smellingelaan worden, gaan ze via een sollicitatie aanjoen. Het gaat om 9 malje en 3 vrouwen. Commissaris van de Koning Brok had een eerste selectie maken. Een vertegenwoordiging van de gemeente die praat nou met de gadingmakers. En de Rier die beslist uiteindelijk waar te opvolgen wordt van Geert van Beckham en zijn waarnemer Tom van Maurik. Die opvolger begint 1 maart is de verwachting. In het WTC Expo in Ljouwert is op dit staat de keuring van jonge hiesten aan de gang. Daar wordt bepaald hokkerhiesten teruggaan naar het Centraal Onderzoek van Zimmer. De hiesten die daar terugkomen, maar je takom je maar van onder de grutte jaarlijkse keuring. Hiestenfokker Germ IJzerbauma, wie je maar 3 jonge hiesten in de race, 2 ben niet dus kan afvallen. Dat is natuurlijk jammer, maar het draait om die ene. En die zit er nou bij. Dus die moet samen in de baan in. En dan is het onder hoge heren wat helemaal gebeurt. Ja, het waar dan. De loft is beroemd, maar uit een toch wat lichte ruim. Er zit een matige, want vrij krachtige noordwestelijke wind. En het is 8 graden. Morgen ook een beroemde loft, maar ruim en een stevige wind. Het wordt morgen 8 graden. Je espresso-machine houdt van zacht. Je vaatwasser houdt van zacht. Je douche houdt van zacht. Zacht houdt van Aquacel. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Aquacel, de kracht van zacht. Alles wordt duurder vandaag de dag. Wordt er niet beter op, jongen.
Gelukkig is Jumbo verkozen door tv-programma Kassa tot goedkoopste supermarkt. Zo hebben we bij Jumbo de laagste prijsgarantie en ieder seizoen de beste aanbiedingen. Zoals kipfilet of kipdijblokjes, 2 verpakkingen voor €5 en Chocomel Fristie, 1 + 1 gratis. Dat maakt Jumbo elke dag euro's goedkoper. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Toyota is verhuizen naar een nieuw plak in Ljout. Autobedrijf Strikwerda zit behalve op het Jereveen en in Dronriep, nou ook in Ljout. En dat is geen toeval. Al meer dan een hele eeuw leefde van Toyota. Autobedrijf Strikwerda, nou ook in Ljout. Welkom. En als het goed is, zit ik nog in de uitsturing, dames en heren. Ik heb hier een uitsturing op de koptelefoon, dus dan zit je altijd wat in het grote niks te praten. Hindert al je niks. Wij gaan gewoon lekker terug bij Noorderwind Live. Live vind ik veel. Ja, het werkt uiteindelijk al hier wel. Gert, gaat die goed? Zeker. Hartstikke mooi man. Kamermeester er al bij voor beeld, geluid en alles wat. Amon achter de bar, komt ook wel goed. Regine met de camera op een paard, helemaal mooi. Dan ga ik weer naar de band van deze Miggy. Wat ik al zei, de 26e zullen ze in Neushoorn optreden bij een prachtig mooie show. Bowie, gitarist, Klaas. Ja. Is dat binnen dregen muzikale stukken of juist net? Hoe zoest Bowie zijn muziek omschreeuwen willen? Het is wel pittige gitaarpartij, maar het is mooi is dat er heel veel gitaristen mij spelen gaan natuurlijk. Hè? Ja. Dus een Steve Ray Vaughan, die had mij spelen, dat is een hele goede bluesgitarist. Ja. Maar die op een gegeven moment, dat werd er niks meer met hem, want hij wil alleen een graag solo. Dus ja, je wil wat eigenwijs. En Nile Rodgers had mij spelen, wat ik wel een held van me is, inderdaad. Ja, dus wat dat betreft is Bowie voor een gitarist is het echt helemaal te gek om te doen. Maar mag het dus wel wat uitpluizen dan? Ja, nee, absoluut. Maar het wel goed uitpluizen inderdaad. En vooral die verschillende geluiden van hem, of van al die gitaristen dan, is maar. Omdat een beetje zit het met verschillende stijlen natuurlijk. Verschillende stijlen inderdaad. Hij had natuurlijk heel veel verschillende stijlen die en zo. Dus ja. Het is wel een hele uitdaging en ja, hartstikke leuk om te doen. Ja, ik kan me voorstellen. Goed, ja, over de muziek kun je eigenlijk net discussiëren. De man had fantastische nummers achterlitten natuurlijk. Ja, absoluut, zeker. Hij had, ja, voor sommige cd's werd er zelf iets meer dat hij ze makken had. En, ja, dus hij had zo volle cd's makken en ja. Ja, ongelooflijk man. Goed jongens, mooi dat je hem eren. Dat komt de man ik ta. Welk nummer kun je hem doen? Heroes. Ah, prachtig. Live in Noorderwind. I will be king.
Dank jullie. Magistraal, noemer, Christiane F., de film. Ik ga even bij de dames staan, want volgens mij ben je van een iets jongere generatie als ik. Zei je hem die film wat? Hij hem die jongen toevallig, Christiane F., waar dit noemer eigenlijk voor van Mak is? Nee. Nee. Indrukwekkende film, kan ik je vertellen. Maar hoe hij hem verdiept in David Bowie? Hoe hebben wij ons verdiept? David Clips gekeken of misschien wat documentaire? Dat sowieso. Ja, ik vond het sowieso altijd wel mooie muziek. En alleen als je in een band komt en je moet daadwerkelijk de muziek gaan spelen en gaan leren, dan leer je het sowieso beter kennen. Dus toen kwamen we er ook achter dat het veel mooier was dan we eigenlijk al vonden. Dus dat is wel heel mooi. Sowieso hoe het in elkaar zit. En als je iedereen los allemaal hoort spelen, dan is het nog niet zo heel veel. Maar als het dan wel bij elkaar komt, dan wordt het iets heel prachtigs. En ik ben wel blij dat ik daar onderdeel van ben, eigenlijk. Ja. En David Bowie is een grote naam uit de muziek vooral bij. Mijn fantastische noem. Het lijkt mij heerlijk om te zongen. Ja, is het ook. Ja. Is het ook echt. Lekker uithalen. Heerlijk. Lekker laag. Oh ja, dat is... Ja, heel laag. Heerlijk, ja. Favoriete nummers nog? Welke is bijzonder lekker om te zingen? Station to Station. Ja, die vind ik wel lekker. Ja, als die op een list staat, dan denk je, dat is wel leuk. Ja, heerlijk. Leuk om te binnen. Straks meer hier in deze hal van Noorderwind Live. Ik moet je mee vertellen. Ik krijg natuurlijk een prodde filmpjes altijd binnen. En reacties en mails. En Rinke Schroor die mailt me regelmatig. En is hij jongsled, zit hij achter zijn vleugel thuis. Hier in Leeuwarden, volgens mij, hè? Ja, ik haal wel eens van gewoonte van... Willem, dit mag je even weten. Ja. En dan val ik die wel even lastig. Nou. Ja, dat mij altijd. En ik zei, als ik het net op tijd ga, dan neem ik de telefoon net op. Of ik zo net naar de filmpjes. Nou, dat gaat ongeveer 24 uur en terug. En Rinke, ik zei liever die hier mooi beginnen. Misschien wordt kwart de noemers even achter de vleugel. Dus hij zei, ik kom erom. Ik zal het even heel kwart horen. En wat kwarte tunes of zo. Speel je me wat? Ja. Ik heb die graag gast. Rinke, nog even achter de vleugel, dames en heren. Ja, te gek, Rinke Schroor. Dan maakt me een week lang net met mailen trouwens, hè? Maar nee, gek iets. Ja. Is wel leuk, ja, dan zit hij thuis en dat vind ik echt geweldig. Muzikanten, die kennen het gewoon het lid en jongsled. Dan hadden we een prachtig mooie versje opname. Dit mag even jaren, Willem. En dat vind ik gewoon hartstikke leuk. Rinke, straks meer van die achter de vleugel wij. En ik zei correct, ik denk dat is misschien wat voor de oude generatie. Want wij hier vroeger nog wel cassettes, ja, thuis, want hier net volle muziek van Richard Klederman. En ik dacht echt, Amon, dat doe dat net, maar doe kist het? Tuurlijk ken ik. Serieus? Ja, tuurlijk. Ik ben 35, dus dat is... Ja. Ik zie er jonger uit, dat snap ik, maar ik ken het wel, hoor. Maar dit beetje, hè? Ja, ik dacht meteen, dat ken ik. En ik wil hem ook uitnodigen om elke avond, gewoon voordat ik ga slapen, even dit voor mij te spelen. Graag. Als de opdracht, Rinke. Ja, 20 euro per uur. Oké, goed zo. Oh, dan is die heel te vallen. Hey, doe eens nog een vraag hoe David Bowie bent. Ja, klopt. Ik heb hem... Ik hou hem even vast. Priscilla, ik heb een vraag voor jou. Want wat de meeste kijkers hier niet weten, is dat jij 10 jaar geleden bij Idols hebt meegedaan, hè?
Ja. Het is alweer 10 jaar geleden, toch? Of is het langer geleden? Nee, het is niet 10 jaar langer. Ongeveer. Oké, nou, maar niet uit. Hey, maar ik vond je heel veelbelovend. Wat ik me afvroeg, ga je ook nog solo wat doen? Ga je solo ook nog wat doen? Nou, als ik er tijd voor heb, ja, dan misschien wel. Ik vermaak me prima zo in de band. Ik vind het heel gezellig met z'n allen. En ja, weet je, dus ik heb niet zozeer de behoefte om nu echt een solo carrière te starten of zo. Maar ja, ik sta open voor dingen. Al in de toekomst. Nee, grapje. Ik dacht... Dus, nee, helemaal niet. Nee, dat staat niet op de planning. Nee. Nou ja, ik dacht de Friese Whitney Houston. Oh ja, precies. Ja. Nou... Nou, ik zou zeggen, kijk eens stem op haar, want ik krijg een Friese Whitney Houston. Hey, dankjewel. Ja, nee, is goed, man. Leuk. Goeie vraag. En ik wist het net. Idols, zie je niet, vriend. Jeetje. Ga je nog om meer wedstrijden bij die in EVM nog? Voice? Nee. Oké, nee. Ik heb haar opgegeven, maar dat weet ze nog niet. Oké. Oh, dus, zij denkt dat ze volgende week naar de Efteling gaat, maar dat is dus niet zo. Nee, zeker niet. Nee, sorry. Mag ik wel misschien een heel pijnlijke vraag vragen? Hoe ver je bent gekomen? Of, Hoe ver ik ben gekomen? In Idols? Oh, toen, bij de laatste 100. Oh, nou, dat is knap, toch? Ja. Super. Ja. Dankjewel. Hartstikke mooi. Goed, jongens. Welk nummer geef je hem aan? Under Pressure. Ah, altijd goed. Soviet Space Dogs, ladies and gentlemen. Pressure pushing down on me, pressing down on you. Under pressure, the brief gets a family in two, puts people on the street. That's okay. This pressure of knowing what this world is about, watching some good friends scream, let me out, break the marble, brings me higher. Pressure on, people on the streets. Yeah. I'm tipping around, I kick my brains across the floor. And these are the days it never rains, but more. People on streets. People on streets. It's the terror of knowing what this world is about. Watching some good friends scream, let me out. Break tomorrow, brings me higher. Push it on, people on the streets. Turn away from it all like a blind man. Sit on friends, but it don't work. Keep coming up with love, but it's so slashed and torn. Insanity lasts under pressure. We're breaking. One more chance. Why can't we get love? One more chance. Why can't we get love? Get love, get love, get love, get love, get love, get love. Cause love's such an old-fashioned word, and love tells you to care for the people on the edge of the night, and love tells you to change our way of caring about ourselves. This is our last dance. This is our last dance. And this is ourselves under pressure. Under pressure. Pressure.
Vooral het laatste, dat zit je dan sabot in de holle. Ting, ting. Straks, dat is nog een nummer hier in deze studio van Noorderwind Live. Ik lavieer wat tussen de muzikanten terug. Kom altijd buurt bij Pieter Bangen met zijn mooie pet op. Dankjewel Willem. Ja. Het leuk dit, hè? Ja, dit is leuk, hè? Vette band. Ja. Wauw. Heel de titel in al een mail van hun. En toen dacht ik, ja, of het doggen. Ja. Dan doen we het roen om de stjerdij van David Bowie, die er dan spietig nog net meer is. En nou ja, dat wie twee hier verlien. Ja. Die het wordt geskoft, hè? Helaas doen wij niet een David Bowie cover, maar het is misschien een idee. Omdat het wat in het Fries en dan daar iets van te maken. Daar een beetje kennen, de hoogste wolf van die muziek, denk ik. Ja, absoluut. Ik hier eigenlijk een beetje het 2009 in uitroepen als mijn David Bowie hier. Dus ik ken er wat met de wel. Oh, er komt nog wat. Ja. Hebben we nog net een Friestalige David Bowie? Nee, volgens mij net. Ik weet net, er zijn misschien mensen hier in de cel die dat... Volgens mij is het dan net. Dus dat is wel een uitdaging. Maar vooral de wat oudere LP's van David Bowie, de Lodger en dat soort werk. Dat vind ik mooi. En het eerst amper op de radio en om dat dan in het Fries goed te zetten. Het is wel een uitdaging, denk ik. Kost maar weg. Maar je hoort mij volk. Ja. Dit gaat ook alweer een tijdje zijn. Ja, we bestaan 4 en het gaat maar terug. En heel serieuze aspiraties hebben we net gewoon, de meeste wel maar muziek maken, maar het gaat eigenlijk maar terug. Dus inmiddels spelen we grotendeels eigen muziek. En we zijn in de studio in West, er komt een clip. En, maar ja, het enige nadeel is wel dat iedereen heeft zelf een baan en een eigen sociaal leven en et cetera. Alles wat erbij heeft. Dus soms dan wil je inhalen door de tijd. En het privé en thuis en baan en werk je het al jaar voor. Dus ik wil wel eens wat voor de muziek uit en dan wil ik aanrijden met de rest. Maar om daar een balans in te vinden, dat is wel een ding. Maar nou ja, ze maaien me nog steeds, hoop ik. Dus Zo zit je nog. Nou, dat bedoel ik. Ja. Ik geen grapjes maaien, dus ik hou me een beetje in, jongen. En ik ga nog geen Aerosmith-achtige tafereel hier op de gongs, jongen. Nee. Dat wist hij, verschillende auto's. Ja, nee, precies. Maar ik stel me wat beskieren op. Ja, hartstikke mooi. Welk nummer gaan we doen aan? Dat is laatste trouwens. Maar... Ja, een beetje een Balkan-achtig vers. En dat heet mooi. Oké. Pieter, hij met blue, hè? Ja. Volk, live in Noorderwind. Leven, dat is vaak vreed en dreef. De blues is zwier en loekt mij dan onleeg. De gevoelens van frustratie komen dan omheen. Ja, het leven dat is weer tegen dreef. Maar we hebben thuis hier. 1, 2, 3, 4. Mooi te praten met zinnen, mooi te praten met zinnen. Mooi ben de leven in de zinnen, mooi ben de leven in de zinnen. Mooi te praten met zinnen, mooi te praten met zinnen. Mooi ben de leven in de zinnen. Elsen in is mooi. Zong en loont of in een koor. Ziek je wat het libber is, ren het voort en haat mis. Verlies of wint, het jou hier niet, maar toch het voelt en jou die blind. Mooi ben de heer van de band, mooi ben de heer van de band. Mooi ben de hand van de man, mooi ben de hand van de man. Mooi ben de heer van de band, mooi ben de heer van de band. Mooi ben de hand van de man. Elsen hier is mooi. Ik ben geen hier, had gevoelens was van stier. Geen op stap in het feest, gedraagt hij soms als een beest. Wees ik stil en komt daar rest, oors mist voor de oort aan les. Hart van mij, hart
een beest. Wees ik stil en komt daar eens. Oors wist voor de oog dan leg. Houd van mij, houd van die. Else daar weer op en ei. Het is net, ik ben hierin. Houd de voelens lust van stier. Keer afstappen in het feest. Verdraag je som, hou nog aan. Soms dan rust best, wist hij zelf en een oort aan les. Soms net best, dan dat is zinnen, mooiste vrouw te mijn zinnen. Mooi ben leefd in de zinnen, mooi ben leefd in de zinnen. Mooiste vrouw te mijn zinnen, mooiste vrouw te mijn zinnen. Mooi ben leefd in de zinnen. Else en is mooi. Dank u wel. Zo, dat zijn de mooie motto's. Volk, hoe is het al, Linda? Ja, ik ben helemaal los. Het is een beetje... Is de spit kwijt? Oh jongen, ja, ik heb het al gegooid. Oh, had je het vaker gedaan? Nee, oh. Nee, gelukkig net. Oh, jakker, jongen. Nou, ik vond het mooi geweest. Dankjewel. Ja, ik vond het geweldig. Super. Tot de volgende keer. Witske, hoe mag je hem vinden op internet, Facebook, dat soort dingen? Pieter, System Rijmer? Ja, we zitten op Facebook, we zitten op Instagram en nou ja, wat ik zeg, 27 januari hebben we het eerste feestje. Dat is een privéfeestje, maar volg eens op Facebook en Instagram en daar staat alles data en nou ja, wist bellen was, want we zijn uiteraard echt te boeken, zeg je het dan. Volk, met een V. Maar een V en 2 uiterlijks erachter, inderdaad. Net hier met 2. Zo, dat is mooi. Sander, ik tref je een per weekend weer, hè? Ja, zeker. Hartstikke mooi. Maar een heel ander beentje. Gaan we het ook weer gezellig maken? Zeker weten. Hartstikke mooi, man. Dank u wel dat je hem er wint. Volk mij 2 uitroeptekens, dames en heren. Sakim ze vinden op internet en dan is het feestje compleet. Gaat u nog steeds, Gert? Zeker wel. Het is lekker warm hier in de studio. Ja, het begint aardig op te rennen hier. Goed. Dan ging ik helaas voor de laatste keer alweer naar de Soviet Space Dogs, David Bowie. Had een van je... Je bent te jong, maar de rest misschien... David Bowie ooit eens een keer live zien? Toevallig? Nee, hè? Nee. Nee, ook niet, helaas. Nee. Kijk, al je archiefmateriaal met Madonna natuurlijk. Ja, nee, ik was in die tijd Van Halen aan het luisteren. En zo. Nou, niks mis mee. Niks mis mee, maar de Bowie die kwam pas later. Maar nee, toen speelde hij niet veel live meer. Van Halen kan wel eens komen, in theorie. Ja, nou, ik geloof er niet meer. Zijn broer, de drummer, is nu priester geworden. Ja, dan ga je toch een lichtelijk praktisch probleem, Luc. Ja. Nee, Running with the Devil wordt dan een beetje moeilijk uit te lezen. 27 januari, de show, hij me even verteld, wordt ongeveer 12 uur. Er komt, ik meen al die beelden dus van David Bowie. Eigenlijk zijn hele leven liet je hem zien. Geanimeerd. Nee, het is meer een soort van, dat zijn gevoel voor kunst. En abstracte kunst en ook gewoon hij in beeld. Maar het is wel allemaal, zeg maar, game-achtig nagemaakt. En het zijn gewoon hele mooie, sfeervolle beelden. Ja. Dank u vast. Succes, de 27e in Neushoorn. Wat mij betreft tot de volgende keer. Ja. Welk nummer die je als laatste? Golden Years. Ah, altijd mooi. Golden Years. David Bowie en de Soviet Space Dogs. Live in Noorderwien. Days are warm and the nights are young. Come here, my baby. See my baby lost my song. Won't somebody save her little souls? Go, wop, wop, wop. Come here, my baby. Last night they loved you, opening doors and pulling some strings. Angel, come here, my baby. Well, I walked in and you looked in time. Back what y'all had fine. Come here, my baby. I'll stay with you, baby, for 1,000 years. Nothing's gonna
Soviet Space Dogs, dames en heren, de 27e in Neushoorn. Dank Jim Wol. Fantastisch. Ivo, mooi hè? Ja, schitterend. Ja, echt. Goeie uitviering van een fantastische artiest. Hè? Ja, een soort mooie noemers heeft u duidelijk wel maken. Hè? Verdorie. Goeie vertolking dit. En zij toch het heel erg mooi. Ja. Hartstikke mooi man. Goed. Straks het waren woorden van het muzikale dwarsverein van Friesland. Graag dadelijk. Morgen de hele dag op radio, televisie en omroepfriesland.nl. Vaderpaard, de jaarlijkse hiestekeuring in het WTC in Ljouwert. Waar wordt de opvolger van Jurre Fjouwer Njoggen 5? Morgen van Jan van Joggen en Oor. Zorg voor meer informatie omroepfriesland.nl/vaderpaard. Toyota is verhuizen naar een nieuw plak in Ljouwert. Autobedrijf Strikwerda zit behalve op het Jereveen en in Dronriep, nou ook in Ljouwert. En dat is geen toeval. Al meer dan een hele eeuw leefde van Toyota. Autobedrijf Strikwerda, nou ook in Ljouwert. Welkom. Natuurbegraafplak Friesland in Nijwanne en Bremer Wildernis in Sondel. Doe kiest er zelfs die eigen plak uit. Sjog op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Ik ben Olympisch kampioen Jochem Uithagen en ik schaats tegen thuislijmziekte. Samen trotseren wij de alternatieve Elfstedentocht om mensen met thuislijmziekte een normaal leven te geven. Schrijf je in of sponsor jouw schaatsheld op skateforair.nl. Skate for Air. Schaatsen tot het niet meer nodig is. Grut Kwattingsfestival bij Lippe Wonen. Maar het Red van Fortuin kun je op zelfs je kwatting draaien. Deze kwatting kan oprinnen ontwel 25%. En is gildig voor de hele collectie. Nee, wie het voordeel zo grut bij Lippe Wonen. Kom dadelijk naar de winkel of sjog op lippewonen.nl. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Dit is Lieselot Thomassen met het NOS-journaal. Het kabinet is niet van plan de koninklijke familie aan te spreken op de verkoop van kunstwerken in het buitenland. Premier Rutte en minister van Engelshoven antwoorden op Kamervragen van D66 dat de werken privé-eigendom zijn en dat het aan de koninklijke familie zelf is om te bepalen of en hoe een kunstwerk wordt verkocht. De familie wil een aantal kunstwerken, waaronder een tekening van Rubens, op een Amerikaanse veiling verkopen. D66 vindt dat het kabinet een appel moet doen op de koninklijke familie om te bekijken of Nederlandse musea interesse hebben. De Spaanse autoriteiten hebben in Catalonië in totaal 2700 kilo marihuana in beslag genomen. De drugs stonden op het punt om via vrachtwagens vervoerd te worden naar Nederland en het Verenigd Koninkrijk. Het zou gaan om de grootste marihuana-vangst ooit in Spanje. De drugs hebben een straatwaarde van tientallen miljoenen euro's en zaten verstopt in onder meer bokzakken, bierfusten en poefs. De Franse autoriteiten en het IOC zijn een onderzoek gestart naar mogelijke corruptie door een topman van het Japans Olympisch Comité. De financieel aanklager van Frankrijk zegt dat Tsunekazu Takeda wordt verdacht van actieve corruptie rond de toewijzing van de Olympische Spelen in 2020 aan Tokio. Hij zou 1,8 miljoen hebben betaald om Afrikaanse landen over te halen om op Tokio te stemmen. Takeda ontkent dat hij ergens van beschuldigd wordt. In Libanon zijn zo'n 150 vluchtelingenkampen overstroomd. Het land kampt al dagen met zware regenval en sneeuw. Volgens de VN zijn ongeveer 11.000 vluchtelingen getroffen. In de kampen drijven tenten weg in het ijskoude water en veel meubels zijn kapot. Hulporganisaties delen kleding, matrassen en dekens uit. De komende dagen wordt nog meer slecht weer verwacht. Het weer vanmiddag overwegend bewolkt en wat lichte regen of motregen. De temperatuur ligt rond 7 graden. Het weekend verloopt wisselvallig bij ongeveer 8 graden. En vooral zondag kan het in de kustgebieden stevig waaien. Dit was het NOS Journaal. Asus, het tweede uur van Noorderwind live op deze vredemiddag. Met andere woorden muziek van Frisicana, Romana en Rick. We worden weer een gezellig uur te gaan. Graag gedaan. De wereld ontdekken in 1 dag? Beleef nieuwe bestemmingen en grenzeloos veel activiteiten op de vakantiebeurs. Ontmoet locals, dans mee, proef exotische hapjes en boek de beste deals. 10 tot en met 13 januari in de jaarbeurs in Utrecht. Waar zie jij jezelf over 5 jaar? Heb je nog geen idee? Of heb je het al helemaal gepland? Echt zeker is het nooit.
Wat wel zeker is de garantie op een nieuwe Fiat. Die is nu namelijk 5 jaar. Dus wat het leven ook brengt, hoe het ook loopt, die 5 jaar garantie is in ieder geval een veilige zekerheid. Fiat, standaard met een glimlach. De vakantiebeurs, 10 tot en met 13 januari. Koop nu je kaarten met korting. Begin het jaar goed met een Fiat 500 uit voorraad met het lage BPM-tarief. En profiteer daarnaast van tot wel €3000 voordeel. Kijk op fiat.nl. Het is opruiming! Bij Kapinga Meubelen in Boetenpost en Ljouwert. Profiteer je nou van spectaculaire aanbiedingen op meubels, bedden, keukens en bandaccessoires. Mijn kwattingen ont 60%. Maar wees er rap bij, want op is op! Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur alweer van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. We hebben nog even de aan binnen met wat soundchecks. Straks praten we achter en voor de bar. Onder andere met Joy for People, gospelkoor. Die zal ik wel los met het nee hier, daar gaan we praten. We hebben Amon hier achter de bar, zeg maar sidekick en barkeeper. En we blikken een beetje muzikaal weer om op Vlind Wieken. Dat proberen we een beetje vol te horen, want we hebben soms zulke mooie optredens. En Vlind Wieken weer dat Timo de Jong. Daar heb ik een mooie vlog van maken voor de mensen die het beeld behaan. En hij alleen op de radio horen. Dit weer een prachtig nummer van Timo de Jong. We're the best of friends. I taught myself to watch the skies in winter, to remind me that there's blue behind the gray. So I focus when the clouds break up and remember that eventually the worst of times fade away. So even if the gloom seems all surrounding, and I can claw my way out of this blackened state, I'll recall the blue skies when I feel I'm drowning, and eventually the worst of times fade away. Yes, eventually the worst of times fade away. Will you keep the light? Keep the skies always on your mind. Know everything will be alright. Know everything will turn out right. So know that there will be changes regardless, and it's up to you to keep those clouds at bay. So cast your rays deep into that darkness, and eventually the worst of times fade away. Yes, eventually the worst of times fade away. Will you keep the light? Keep the skies always on your mind. Know everything will be alright. Know everything will turn out right. So cast your rays deep into that darkness, and eventually the worst of times fade away. Yes, eventually the worst of times fade away. Yes, eventually the worst of times fade away.
Dank jullie wel. Precies, dankjewel. Zei Timo de Jong, Vliene Wieke. En voor de mensen die de beeld bij haar internet of televisie zijn de beelden van Regina als vlogster. En van de radio natuurlijk een prachtig mooi nummer. Probeer even aan elke week te doen. Even muzikaal rondblikken op de weken ervoor. Ja, de drie heren die nog klaar zijn is voor mij ook alweer een beetje een soort rondblik. Want ik ga ze lezen zo met de try-out, Frizi Kana. Marcel Smit, Gerben Oustra, Pieter Wilkes. Ja, een applaus! Dag Marcel. Hey Willem, jongen. Hoe is het in New York? Ja, het wie prachtig. Ja. Als hij muzikaal nog wat inspiratie op die? Ik had een mondharmonica gekocht. Echt een molhar? Ja. Ik had een flightcase voordat ik hem heen kocht. En op wieltjes. En dan kan ik hem ook naar de optredens tas komen. Dus nee, maar het was gewoon fantastisch. Zocht er nog wat iets van muziek of net? Of is het gewoon puur toerisme dan? De vorige keer ook de wie wol, no net. We hier de band ik mij. En ja, wie bent tussen christenoten. Nee, en zelfs de artiesten ben daar vrij. Ja, hè? Ja. Broadway gaat wel trouw musicals, maar daar hou ik helemaal net van. Dus dat weer de ene sta ik. Ik begin naar de man die het volgens mij de hele weekend nog zien vrij had. Gerben Oustra. Oh ja? Dan maakt hij nog steeds wat met plegen. Hè? Ja, dat mij wel, jongen. Ja, hoe droog haast het eigenlijk? Ik heb heel droog. Ja, dat toch. Ja. Ik ben oppaspaken worden vanzelf. Dus een broederwerk, ja, mij zo'n liedje. Ja, dat liedje van aan de bak? Ja, die kroppen begint nou te kroepen en wat te steen en wat wankel te rennen. Dus ja, dan moet je goed om denken. Fijn dat je het weet, dan hebben we nou vroeger ik dan de tosties in het videoapparaat zitten. Maar goed, video's hebben ze het worden niet meer. Alles gaat op Netflix, dus dat valt wel wat aan. Nee, maar ik kijk er nog altijd waar, Willem, jongen. Ik vermijd me dat het Jen nut. Ja. Daar zit het er net al in. Gelukkig ben je mij die beide muzikale maten. Friese Kamer, ik had de try-out in Quine bij Bob de Boer. Heb dan nog bot skaafd? Ben je er nog ontknipt met plakken met zo'n setlist of niet? Ja, dat ben we wel toch wel aardig mee geweest. We hadden uiteindelijk, wie het programma vonden we zelf kreeg wat te lang. Dus we hadden er één nummer uithellen. Ik zal niet zeggen welke, want dan zitten mensen, oh, dat nummer ik ze graag hebben. Maar goed, dat is dan een nummer wat me net amper kent. En we hebben de volgorde toch wat onpast. Wat meer een mix in beide sets, nog wat meer een mix van oud en nij. We hebben brood en nij liedjes trouwens. Ik geloof dat meer dan 70% van het werk is al in nij. Dus, maar daar hebben we nog een beetje meer een mix van maken. En dus zo moest het dan maar. Nee, daar kom je achter bij een try-out dat je dat net doet. En dan maar dat maar kleerwijs, want na een week is er is via. Nou, ja. Maar moet de maak. Ja, ik ken even naar die boerman, Pieter Wilkes. Even Friesikanen voor de mensen die het volledig mist hebben. Want het is de serie 2, als het ware. De tweede tournee. Ja, het is Amerikaan, het is country, het is singer-songwriter. Ja, het is een mix van his eigen versjes en... favorieten, maak ik het gewoon zo is? Nou ja, vooral versjes uit Amerika. Van Johnny Cash, Willie Nelson... Elvis natuurlijk, dat genre wat. En dat is wel het genre wat dus een inspireren had. En, maar er is natuurlijk veel meer. Ik bedoel, Ierse muziek is er ook, hè. Maar uiteindelijk, country en Ierse muziek zit ook net zoveel uit elkaar. Uiteindelijk net, maar het is toch wel meer de Amerikaanse slag, hè? Het is wat de Amerikaanse slag, ja. Op de Gerben had ik speciaal Amerikaanse scoren, volgens mij nog. Ik ben de enige die... Ja, maar ja, je meent kijk discussie. Wie zoen in houthakkers er nu? Waarom weet ik eigenlijk net. Je brengt me aan een 5 cup droog hout voor de kachel. Ja. Dan kan je trorren naar mij trouwens. In houthakkers tenue. En dan komen zij met cowboyleer zo en zeggen, ja, ik denk nee, ik maak houthakkers gewoon. Ja, dat heb ik niet. En just de kleurstelling, de fieters hebben hetzelfde reetzwart als het bloeske. Ja. Maar dat is het eerste wat ze zeiden. Als we weer naar optreden hadden, het eerste wat Gerben zei van, oh, dan ken ik dat setje. Zullen we maar noemen spelen, man? Leeuwen dat maar door. Friese kan er 2 haastloos, dus de try-outs binnen achter de... Je maakt geen try-outs meer, toch gewoon? Nee, we hebben geen try-outs. We moeten nog wel heel wat repeteren. Nee, we hebben geen try-outs meer. Na een week zaterdag in 9 januari zien de scores op een gedik is de première, dus vandaar. Ja, en de orde daar, dat krijg ik nog wel even van u. Maar welke begin je hem eigenlijk? Maar het nummer werd het programma ik me hier dus voor Willie Nelson on the road again. Ja, altijd mooi. Friese kan er 2! On the road again, I just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends, and I can't wait to get on the road again. On the road again, going places that I never been, seeing things that I may never see again. I'll be ready to get on the road again. On the road again,
Like a band of gypsies, we go down the highway. We're the best of friends, insisting that the world keeps turning our way and our way. On the road again, I just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends. I can't wait to get on the road again. Like a band of gypsies, we go down the highway. We're the best of friends, insisting that the world keeps turning our way and our way. On the road again, I just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends. I can't wait to get on the road again. I can't wait to get on the road again. Way to get on the road again. Friesikana 2, nee, we dus ja, de eerste Janne met prachtig mooie versies onderhoren. Deze dus van Willie Nelson. Ik kom maar zo bij de drie heren erom. Ik ga eerst weer naar Anneke en Witske, want die binnen van Joy for People, hè? Zo zeg ik het goed? Ja, klopt helemaal. Oké. En wat het is, laten we voordat ik even jaren, want ik kreeg een mooi stukje muziek daar, Stuart. Zou je erop praten, maar ik even jaren leren. Dit is muziek van Joy for People. Celebrate. We lezen net het hele nummer jaren, maar we beginnen vooral over praten. Joy for People. Nou, lees allemaal even nu. Wat is het? Joy for People is een gospelkoor met een band erbij. En nou, we oefenen hier elke week in Dokkum. In een speakerfabriek nemen ze het NNDI. Hè. En ja, ik zong in het koor en Witskek. Ja. Hoe lang al? Van maart 20 jaar. Zo? Ja, ik hier bij de meubelsteken. Ja. En met welk idee is er ooit ingang? Gewoon voor de gezelligheid? Of toch wel het gospel-idee? Of wie is juist het jongen en het koor gebeuren het leukst? Dat laatste inderdaad. Ja, ik heb vanaf mijn sectie altijd wel zong bij gospelkoren. Maar ja, dan kom je op een gegeven moment... dan kom je in aanraking met een oorkoor. En je komt misschien. Je denkt, oh, daar zoek ik toch wel bij staan willen, ja. Nou ja, dan op een gegeven moment dan ben je ze vier. Dan loop je de stoute squan doen en... ja, dan maakt je de stap. En toen mocht ik blijven. En het is nog alle dagen lekker prachtig. Want wat maakt het dit koor, of tenminste deze club eigenlijk, want het is meer dan alleen een koor, er zitten muzikanten bij. Wat maakt het zo bijzonder? Ja, het is eigenlijk wel uniek in zijn soort. Het zou vallen van zulke verenigingen Viesnet binnen Friesland, maar zo'n uitgebreide band, een team van lichttechnici, eigen lichtgeluid. En ja, het is krijg een stukje meer als het bij een oorkoor vindt. Als het buis vindt, dat vond ik net ergens anders. Nou ja, maar je begint behoorlijk veel, want je klaait ook echt mooi om voor mij. Ik weet niet dat het elke keer verschil is, maar je ziet er elke keer prachtig uit. Ja, we zijn al. Ik me herinner dat ik helemaal in het wiet optreden had. Klopt, dat is nog steeds zo. Dat doen we nog altijd? Ja, dat doen we nog altijd. Klopt, ja. Maar goed, dat is dus onklein. Dus net alleen een paar nummers jongen, maar eigenlijk gewoon een showdeel zetten. Ja, eigenlijk wel. Daar komt het wel op deel. Inderdaad, mijn eigen licht en geluid, technici ook. Ja. Dus eigen podium, eigen, ja. Wie van Dijk zijn toch een liedje drempel. Dus denk zo, oh, als ik daar nog eens bij kom ik in. Nou, ik weet wel dat Joy for People een heel goed koor weer. En ja, ik zag toch wel, ik had vroeger ook wel in oren
gospelkoorken zang. Ik kijk wel altijd in een bandje zang en zo. Maar ja, Joyful People, daar ben je dat likken me toch wel, echt wel heel leuk. Ik zit er zelf size in, nog net zo lang als Wietske, maar... Groentje. Ja, nou, eigenlijk wel. Hey, gospelkist op 2 manieren uitlezen. Hè? Gospelkist het meer stemmige, het echte tjerkenzang. En er zit ook wel wat soul-invloeden in natuurlijk. Maar gospel is zeker een verzamelnaam voor alles wat christelijk is. Maar welke hoeken zit je in meer? Of is het van beide wat? Ja, van alles wel wat. Er zit wel een wat rocky nummer in, ja. Wat poppy, maar ik wil soms wat in het klassieke on. Ja. Heel breed dus? Ja, heel erg breed, ja, beslist. En we halen je noemerswijk, omdat het net eigen werk is? Nee, het is inderdaad net eigen werk. Ja, van bekende gospelartiesten uit Amerika, gospelgroepen die maar er worden ook wel arrangementen kunnen op bepaalde nummers, op popnummers bijvoorbeeld. We hebben bijvoorbeeld Cracklin, die Earth Song van Michael Jackson. En dus die hebben we er nou kwartlin in. En ja, de nummers die we mooi vinden, die proberen we wat mee te doen. Ik kreeg een mooi beeld binnen van je, of tenminste van de organisatie. Van je begint wel los met 2000 wat maakt het al je worden? Wat binnen plannen? Oh, van alles. Wij hopen van hier naar Duitsland te gaan. Er zit een zusterstad van Dokkum in Duitsland. Fulda is dat. Maar een beetje geluk mooi wij daarheen. Wij hebben een uitnodiging om in Van Kleerste te staan met Pinkster. Bittergem molen in je van Twaan. Stieren we maar de Peerske. Nou ja, en alles wat nog op je spaar komt. Ken je nog wat zongers en muzikanten broeken? Ja, zeker. We kennen in ieder geval jongersbroeken. Ja. En we zijn ook nog op zoek naar eigenlijk een gitarist en een toetsenist. Okay. Ja. En we hebben ook een nieuwe dirigent nodig. Oh, dus er best wel, ja. Er zijn wel wat vacatures dus. Ja, er zijn wel wat vacatures inderdaad. En we gaan komende maandje een eerste repetitie doen. Voor, in ieder geval voor koorleden. Nou ja, iedereen maar natuurlijk komen te zien. Ja. Maar ja, daar kan iedereen komen te luisteren wat wij binnen, wat wij doen. En ja, dus... Even een soort eerste kennismaking. Ja, precies. En als het meesten wat liekt, dan ja, kunnen ze altijd een beroep op ons doen. En ze ja, hun opjaan, zeg maar. Ja. Ja. Toetsenist, gitarist en de jongens, moeten dat bassen wezen of het heger? Nou, of alles wel? Eigenlijk van alle stemgroepen wel. Ja. Nieuwe aanwas gevraagd en gewenst. Ja. Hartstikke mooi. Ja. Goed. Wij moeten wezen met je bij je eerste repetitie. De iepen repetitie. Ja, de iepen repetitie. Dat is om van jaar wachten hier in kwartier voor achten beginnen we op de Halverterwijk 33 in Dokkum. En dat is de kantine van de NNDI, de Noord-Nederlandse Draadindustrie. Of wel de Spiekerfabriek. Ja, bij de Spiekerfabriek. Zo eerst even op de site en dan dan mail je mij maar even. Komen de mensen in ieder geval een iepen repetitie om eens even kennis te maken. Je moest net voor het mei te doen, maar dan mag ik even gewoon lekker zitten in. Dus even zien wat dit is. Klopt helemaal. En dan krijg je een prachtig gospelkoor en muzikanten nou, zeg maar, op Mendione voorgeschoteld. En waar wit is het dan wat van hem. Is dat net mooi? Ja, zeker. Ik hoop dat er wat respons op komt. Ja, ik ook. Okay. Ja. Site, Joy for People is er wel? Ja, www.joyforpeople.nl en Facebook en Instagram en Twitter enzovoort. Helemaal van deze tijd. Succes, ben je. Nogmaals, dames en heren, je kunt er gewoon heen als publiek. Maar het left natuurlijk om ik nog maar in de achterholen. Nou, waar wit? Mij te doen, jongen, spelen. Dankjewel. Ja, graag gedaan. Succes. Ja. Hartstikke mooi. Ik ga naar Friesikana 2. De drie heren in de kleerval. Straks praten we nog even, maar welk noem ik hem doen? We doen nou een oorzetting van Goodbye van Steve Earle. Ik laatste groet ik daarvan maken. Ik ben heel benieuwd. Steve Earle. Dan mag je mij, nou, wekkermeisjes weer grut en bot zijn, maar... Ja, sticht aan mijn vader door straks. Ja. Friesikana 2. Ik weet nog dat ik die net losliet te woord. En al die nachten, doe maar wacht je of ik kom zo. Al mijn leugens, meid ik neer weggo. Ik weet niet meer van een laatste groet. Maar ik weet wel, uw nachten together in
Jo net ook der weg gaan. Zondag tet mij det. Wie verre spoorlees van de drang wenn het goed. Nee, ik weet niet meer van een laatste groet. En ik mis die massa uit en tro. Als de warmte van Sinneljo. Kom november, dan verlies ik de moed. Ik weet niet meer van een laatste groet. Maar ik weet wel, uw nachten together in Amsterdam. Jo net ook der weg kan. Zondag tet mij dit. Wie ik verre spoorlees van de drang ben het goed. Ik weet niet meer van een laatste groet. Ik weet niet meer van een laatste groet. Laatste Mooi. Friesikana 12. Straks doen ze nog een nummer naar de break. De man Pieter Welkers, Gerben Douwstra, Marcel Smit natuurlijk. Gerben had nog een mooi nummer zet voor Steve Earle. Ik weet toen een enorme liefhebber geweest van Manners Brand Cup. Die hebben we toevallig ook nog eens een keer live zien. Klopt. Meerdere keren, dacht ik. Of niet? Ik had hem 2 keer live zien, ja. Het is dan echt in zo'n zaal, dus denk je, oh, dit leent zich van Friesikana. En dit maakt of letterlijk of oerzetten of een bewerking ervan meid. Nou, als ik gewoon naar muziek luister, dan ben ik er altijd al mee bezig. Dus als ik naar zo'n concert ga, dan ken ik die nummers natuurlijk alweer al. Ja. Maar er zijn wel dingen dat zij van dat spreekt me meer aan. Ik had een nummer van hem oerzet, dat heet South of Atlanta. En daar omschreeuwt hij heel mooi in hoe zijn omgeving eerst steeds, maar hoe de omgeving is waar hij opgroeide. Nou, ik ben natuurlijk groot geworden in de Woden. Dus het nummer dat heet Naar de Woden. Ja, prachtig. Dus ja, dus zijn zak is dat oerzet. En toch met dat gevoel wat hij er ook in smiet. Dus dat is denk ik wel heel mooi. En is dat de lol eigenlijk voor Friesikana, gewoon om dat bij elkaar te brengen? Ja, maar er komen dus ook, ik had ze on the road again, er komen dus ook Engelse versjes in. Hè? Want er ben ik nummers die hebben we dus net oerzet, maar die doen we dus bewust in het Engels. En juist dat is de mix, denk ik, wat het zo nieuwsgierig maken. Dus het is eigen werk, eigen neewerk. Maar ja, het is dus ook oerzettingen. En ja, dat maakt het wel nieuwsgierig. Ja, ik heb ook genoten van hem try-out. Er wordt een knipt en plakt en er is een nummer uit. Maar wat ik vooral hier lekker onderuit, noffelijk een Jansje muziekmeidje. Ja, dat is maar het kampvuur ontbrutsen nou maar hoor. Ja, maar samen wie het ook zien wissel. En dat is, door bouwt natuurlijk taal naar een première. Ja. En dan maar het ook gewoon een feestje werden. En als we met z'n tweeën op paard zijn, is het altijd wel een feestje. En dan wordt het muzikaal ook nog een feestje. Dus dat kan alleen maar een boppenslaan werden. Nou ja, nou, dat goede score nog. Ja, ik ga van mij heen wie cowboyleers nou praat, Pieter. Hè? Oh, nee. Wat zegt u, Pieter? Ik heb altijd de goede score nog. Ik heb maar niet een peer. Nou, had me niet een peer. Goed. We praten er straks terug met Friesikana. En ze zal ik nog een nummer live doen. Jongens, je mag even pauze. Ja, sorry. Ja, nice break, jongen. Ja, Gerben, dat is in die tijd wie dat net. In mijn tijd winnen er geen nice breaks. Nee, winnen er geen nice trouwens. Graag dadelijk.
Toyota is verhuizen naar een nieuw plak in Ljout. Autobedrijf Strikwerda zit behalve op het Jereveen en in Dronriep, nou ook in Ljout. En dat is geen toeval. Al meer dan een hele eeuw leefde van Toyota. Autobedrijf Strikwerda, nou ook in Ljout. Welkom. Als je partner of dierbare overlijdt, komt er veel op je af. Je wilt een afscheid waar iedereen een mooie herinnering aan heeft. Een goede uitvaartverzorger helpt je hierbij. Maar hoe kies je die? En wat kost dat? Kies een uitvaartonderneming met een keurmerk uitvaartzorg. Dan weet je dat alles goed geregeld wordt en dat alle kosten vooraf zijn vastgelegd. Ga naar keurmerkuitvaartzorg.nl voor een aangesloten uitvaartonderneming bij jou in de buurt. Keurmerk Uitvaartzorg. De eerste check voor de laatste reis. Ik ben Olympisch kampioen Jochem Uitdagen en ik schaats tegen thuislijmziekte. Samen trotseren wij de alternatieve Elfstedentocht. Om mensen met thuislijmziekte een normaal leven te geven. Schrijf je in of sponsor jouw schaatsheld op skateforair.nl. Skate for Air. Schaatsen tot het niet meer nodig is. Altijd meer babyvoordeel bij Trekpleister. Nu heel veel Pampers luierbroekjes of een 9-pak Pampers billendoekjes 1 plus 1 gratis. En heel veel Zwitsal babyverzorging tweede halve prijs. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online. Grut Kwattingsfestival bij Lippe Wonen. Maar het red van Fortuin kun je ook zelfs je kwarting draaien. Deze kwarting kan oprinnen ontwel 25%. En is gildig voor de hele collectie. Nee, wie het voordeel zo grut bij Lippe Wonen. Kom dadelijk naar de winkel of shop op lippewonen.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Azes mij Noorderwien live onder oren optreden van Romana. Rick en ik Friesicana zullen nog optreden. Maar dit is het tijdens de provincie mij Tieter Seijers. Een speciale stofzoeger wordt deze dagen bezochte plastic kerels op de romje die aanspeelt binnen op Schiermoens Erg. Het groenverzetbedrijf Van der Vlier van Winschoten had opdracht gekregen het strand Skien te maaien. Het bedrijf wilde dwan met een speciale zoanzoegauto. Die wordt normaal gebruikt om zoan voor te heljen van plakken dat het te gevaarlijk is om te graven. Het bedrijf is op het stuit om te testen wat het beste werkt. Als de goede methode voen is, dan kan het hemelin van het strand beginnen, maar wanneer het wezen zal, dat is nog net helemaal duidelijk. Het is voor de Nederlandse ploeg een bijzonder EK shorttrack in Dordrecht. Het nijs van Shinky Knecht die het verwoenen rekken nadat er in de brandvlijn wie is het onkwam. Boenscoach Jeroen Otter had het er dreig mee. Ja, je ligt echt in twee werelden op dit moment. Hè. De realiteit met wat er met Shinky en zijn gezin is gebeurd. En tegelijkertijd sta ik hier op een Europees kampioenschap met 10 atleten die maar één ding willen. En dat is winnen. En het publiek zo goed mogelijk entertainen. En iedereen met een topgevoel naar huis sturen op zaterdag en zondag. Toch had Otter goeie moed, maar terug het nijs uit het ziekenhuis in Grijs dat Shinky een goeie nachthoorn had. En zelfs alweer praatjes had. Ja, dan denk ik dat wij wat dat betreft wel het geloof altijd in Shinky hebben die daar ook altijd zo positief in kan staan. Hè? Van oké, ik zie wel wat er morgen gebeurt en ik ben een survivor en dat is die ook en ik herstel goed. En de wereld is nog niet van me af en de shorttrackwereld ook niet. Ik heb echt het gevoel dat hij daar zo ligt. Shinky mat zo'n 6 weken in het ziekenhuis bleven, vooral zijn skonken binnen verbaand. Het is nog net bekend wat daar de gevolgen van binnen. Antoinette de Jong van Rotterdam had bij het EK Allround op een lange baan het in het Italiaanse Collalbo de 400 meter woen. De Jong zette een T-del van 39 jongetje en daarmee wie ze stikkerapper als haar grote concurrent Irene Wust die het vierde waard. De Russische Elisaveta Caselina waard tweede en Francesca Lollobrigida uit Italië die het op het Jereveen wennet waard trede. Een speciaal gaas dat ontwikkelen is door de Friese hinneboer Hazenberg van Abegeer is een heel effectief middeltje in vogelgriep. Dat docht blikken uit laboratoriumonderzoek door een Biste Soenes instituut. Het gaas is zo makkelijk dat het vocht van boeten uit de stal houden maat. Hazenberg had het gaas te germ als die vrouw betocht nadat haar eigen bedrijf trof en water de vogelgriep. Ja, het is eigenlijk een uniek gaas om samen te zetten, want we hebben verschillende soorten en van leveranciers hebben we hier van de gevel hangen. Toen ben ik erachter gekropen met een vrouw met een stoomklinder ervoor zetten en het minste wetter erin gegaan. Die hebben we als trigger gepakt en zijn van die proberen we iets van te ontwikkelen. En zat dan ben we tot dit resultaat komen.
Het waar dan de Loftusbroen, maar uit een terug wat lichte Rijn. Er zit een matige oant vrij krachtig en wat westelijke wind en het is 8 graden. Morgen ek een beroeneloft, maar Rijn en een stevige wind. Het wordt dan ook weer 8 graden. Snijn ze wat hetzelfde waren en dan is het nog wat zachter. Dan wordt het 10 graden. Toyota is verhuizen naar een nieuw plak in Ljout. Autobedrijf Strikwerda zit behalve op het Jereveen en in Dronriep, nou ook in Ljout. En dat is geen toeval. Al meer dan een hele eeuw leefde van Toyota. Autobedrijf Strikwerda, nou ook in Ljout. Welkom. Ontspannend voordeel bij Trekpleister. Nu alle palmolieve haarverzorging, douche of zeep. 2 stuks voor maar €2. Trekpleister. Altijd meer drogist. Voor jou. Ook online. Dieren in een laboratorium? Dat is niet meer van deze tijd. Het kan anders. Proefdiervrij.nl. Alles wordt duurder vandaag de dag. Wordt er niet beter op, jongen. Gelukkig is Jumbo verkozen door tv-programma Kassa tot goedkoopste supermarkt. Zo hebben we bij Jumbo de laagste prijsgarantie en ieder seizoen de beste aanbiedingen. Zoals Kiezenmix fruit, waaronder handsinaasappels en druiven. 3 voor €4,50. En Robijn klein en krachtig. 1 + 1 gratis. Dat maakt Jumbo elke dag euro's goedkoper. En we gaan lekker terug met Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. We druk soundcheck jaren. Amon die zit jaren. Best wel wat van de Nederlandstalige muziek of niet? Nee, helemaal niet. Maar ik ben wel een muziekliefhebber, dus ik kan wel alles waarderen. En vooral met een biertje op, dan vind ik alles prima. Ja, want op dit staat zit Romana te soundchecken. Dat is echt een Nederlandstalige artiest. Ja, een echte nee. Ja. Een biertje op. Ja, en een prachtige dame natuurlijk, hè? Dus dan is het helemaal prima. Ja, toch? Hey, ik kreeg een link. Hij mag nog uitgestuurd worden, maar ik kreeg een geheime link. Dank je wel daarvoor. Van een documentaire oerdij. Ja, zeker. Ja, dat is het eerste deel van een reeks die we gaan maken. Ja. En dat gaat over mijn de zoektocht naar mijn identiteit. Ja. Maar ik ga ook de eerste stappen zetten om mijn stichting op te zetten in Brazilië. Want ik ga samenwerken met een stichting. En dan gaan we muziek maken met straatkinderen. Dus en dat wordt ook mijn allereerste keer dus volgend jaar dat ik naar Brazilië ga. Terug ga, ja. Ja, want je bent geadopteerd. Ja. Hast u enig idee waar die ouders binnen Big Leagues, welke streek of 10 voorouders wij komen of net? Ja, zeker. Ik weet wel waar ik ben geboren. Wie mijn ouders zijn, ja, dat weet ik echt niet. Nee, dus de kans dat ik ze ooit zal vinden, dat is gewoon niet heel. Maar weet je, het voor mij gewoon dat ik daar weer kan lopen tussen mijn soortgenoten. Weet je, alleen dat al, weet je. Dat is voor mij al fantastisch. Dus, Want hoe oud wie is toen? Dus toen naar Nederland kwam best. Bist u rechtstreeks naar Nederland kwam? Ik wie treien. Wie is treien? Treien? Waar kwam ze te lonen? In Ljouwert. Ja, dus Leeuwarden. Het is wel een beetje fris pruttel. Ja, nou, ik heb vroeger in Betegem gewend. Betegem. Die kijken, Betegem. En dat is wel een grappig verhaal, want ik ging bij een boer werken. En die zei tegen mij, als Toon met mij wil praten, dan moest dat maar in Fries doen. Oh. Ik zei, ja, maar ik kan dat niet. Hij zei, maak er me niks uit. Nee. Nou ja, zo heb ik een beetje Fries geleerd. Ja, maar het klinkt natuurlijk niet zo vloeiend als bij jullie, maar ik dacht mijn best. Ja. Maar dat rootsgevoel, maar ik het zou nemen, dat hoort ik dus nog steeds dwaande. Ja, zeker. Dat zeker. Want weet je komt hier niet vandaan. En dat voel ik echt in mijn genen. In alles wat ik ben, voel ik dat ik hier niet vandaan kom. Natuurlijk voel ik me hier geaccepteerd in Nederland. En Leeuwarden is echt mijn tweede geboortestad. Maar ik ben oors dan die. En dat wil ik wel onderzoeken. En ik wil gewoon heel graag terug daar. Ja. Ik ben een raar woordpiekje eigenlijk. Ja, maar best een prachtig ventje. Leuk dus dat ze nou aan ons koos, maar ik moest even het verhaal dan die serie. Wanneer wordt u uitgestuurd eigenlijk? Nou, die wordt hier op Omroep Friesland ook uitgezonden. En wanneer? In het voorjaar wordt die uitgezonden. Okay. Dus Vergeet me niet heet de documentaire. Dus vergeet het niet. Nee, hartstikke mooi. Kom straks weer bij die van om. En laten we deze jou even een keer. Dan slag maar op. Ik maak zo'n bel hier. Wat zei je? Even een vraagje aan Romana. Hoor op vast. Ja, hoor op vast. Ik ga eerst even naar de man van Frisicana 2. Want Pieter Gurbe en Marcel Silver op een paard. Hoe vol optredens zijn er eigenlijk? Wist dat u de holle? Ja, nou, dat komt... Het is wel een heel rit. Ja, daar ben we heel wezen, maar het ben in elk geval te zien. Maar zijn maar alle theaters in Friesland, de grote theaters, grote zalen, die ben daarbij. Dus daar ben we heel wezen mooi. Ik kan me voorstellen. En
De Treie Dwarpen in Kolmensweg. 26 januari, de week na de première, dus dan ben we echt inspelen. Ja. Dan staan we in Kolmensweg. Ja. Denk erom, in de Treie Dwarpen. Oh, mooi plak, mooi plak. Voor de mensen die het nog net meekrijgen, intussen het verhaal is wel duidelijk. Je hebt nog Friestalige nummers, je hebt nog wat Engelstalige nummers. Van misschien wel wat muzikale helm, mooie vestjes. Bouw je direct nog iets theatraals in? Ik bedoel, vertel je me dan wat die artiesten bijvoorbeeld? Mooie bloesjes. Ja. Wat dat nou, theatraal? En die is gewoon. Hey. Maar los van dat dramatische element, Pieter. Ja, ik hou me daar nooit zo mee aan. Daarom is het mooi dat Gurbe en Marcel hun daar mooi bemoeien. We hebben een hele mooie foto maken van een wat voor truck is dat gewoon? Ja, een Amerikaanse truck. Dat zegt altijd goed. Een Amerikaanse truck. Ja, een Amerikaanse truck. Dat is decor. Dat is... maar gooi je hem nog iets van de Amerikaanse cultuur er toch in? Of, lekker spelen? Ja, dit is vooral gewoon lekker spelen. En we praten dan wel eens wat tussen de nummers terug. Het wordt ongeluk hoor en dat is elke keer weer oorst, maar krijgt wat je in het zin komt. We praten soms ook wel eens heel lang. Huh? Ja, Pieter in de prater, hè? Ja, Pieter in de prater. En dan rent het programma wat uit, weet je wel? Ah, maar ik wel. Dus ik me krijg hoe reageert het publiek, hè? Een beetje interactie is altijd leuk. Ja, dus het is vooral, we hebben gewoon, vinden wij een tal mooie vestjes uitzacht. En verder Super Bowl. Weet je nog de reden om Presley erin te krijgen bij de heren? Nee, want waar is net Elvis Presley fan? Ja. Ja. Ja, precies. Ja, klaar. Welk nummer gaan we doen? We doen nou inderdaad Elvis Presley. Een oorzetting van Pieter, die had Trying to Get to You oorzet naar Vrietendwaan. Bleek je? Dat recent hier of is die al langer op de plank? Ik alles eerder, ja, maar die past er natuurlijk mooi in dit programma. Ja. Het gaat nou om de Heerkom Leeuw, het vestje. Ja. Ik ga je het David Bowie aankondigen. Elvis Presley, live in horen. Ik beklim de heegste tijd, kroep door de roeste woestenij. Ja, ik reis je daar je nacht, ik zet terug uit alle macht, oh ik maak vrienden van om mij. Je stuurt bij waar dus een appje, maar een smiley, lekker blij. En hoe reis ik daar je nacht, ik zet terug uit alle macht, oh ik maak ritme van mij. Stuur me nog eens een berichtje, dan zong ik de hele dag. Iets is een heel lang voor, nou, maar dan zit ik weer net maar. Maar zaak daar bij die leuk, waar die heer ik jou het zo'n beleid. En ik reis je daar je nacht, ik zet terug uit alle macht, oh ik maak vrienden van mij. Er is niet dat mij het zin had, dat me een nog keren kind. Geen aquaduct en ik geen brug. En een stapjacht, ik een meer. Hij daarboven in een hiel. Weet wel wat ik veel verdij. Al is het paard zuster een smel. Hij schiet je jachtbal op mijn del. Als ik vrienden omdij. Er is niet dat mij het zin had. Dat me een nog keer een keer. Geen aquaduct en ik geen brug. En een stapjacht, ik een meer. Hij daarboven in een hiel. Weet wel wat ik veel verdij. Al is het paard zuster een smel. Hij schiet je jachtbal op mij daar. Als ik vrienden omdij. Al is het paard zuster een smel. Hij schiet je jachtbal op mij daar. Als ik vrienden omdij.
Drie geweldige muzikanten hier uit Friesland. Wij meisjes trein op een paard, Friesika naar 2 nieuwe weken de gediek. De eerste Janne de Nij, Kolmes, Zwerg en dan de hele provincie terug, denk ik. Harmonie, Snits, Frenchers, die hebben begin februari, dus we gaan in de Koombus. We gaan de Grijs nog horen naar het Barontheater in de Grijze Pijn. Lik je door, dat is heel veel. Dat is extra tanken, Gerrit. Dat is extra tanken. Naaks reden, denk ik. Dat is wel lekker. Dan straks nog even bij een benzinestation en dan zo'n vieze kroket naar binnen werken. Misschien moeten we dat wel gewoon doen. Ja. Dan reden we even door de snelheid de grenzen dan hebben we dan. Eén ding, want je had steeds hoe de squam, maar dan mag je alleen nog wel blouse doen, Pieter dan. Ja, ik heb wel zo'n blouse. Maar leidt hij in de wasker zo? Nee, maar Gerber die stuurde mij te laat een appje. Ja, ik wil onderwijzen. Ja. Mag ik er even op reageren? Ja, graag. Het appje waard van de morgen om 10 uur verstuurd dat hij het pas om 3 minuten nu 11 twaan. Shot, denk ik zo naar. Nou ja, goed, maar... Zo lang had er dus onderwijs bij. Nou, dames en heren, ik ga erbij zitten. Zag je het de hele jaar mijn mooie vesting. Man, het was mij een genoegen en een eer. Friesika aan het was, je even op Facebook of op sites. Daar staan alle data wel precies op screen. En heren, wat mij onbelangrijk om te volgende keer. Ja. Je mag me namelijk alle 3 individueel beloofd in mijn eigen album komen dit hier. Ja, goed zo, heren. Ja, precies. Goed. Ik ga even naar Rinke. Alles goed, jongen? Goeie, ja, zeker. De vleugel zit er nog? Hij zit er nog, ja. Nou. Ja, maar even een lekker kwart muziekjes worst. Een kwart muziek? Ja, lekker spelen, jongen. Even een minuut, 2 minuutjes. Ja, Richard Kleiderman, eat your heart out, toch? Ja, veel beter. Ja, ik had nog even een vraag aan... Ik had een vraag voor Romana. Even kijken of jij dit kan bevestigen. In 2010 was er een Friese zanger die nationaal doorbrak met een zeer poëtische nummer. Ik ga citeren. Oeter, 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 met Romana op de scooter. Nou gaat al jaren het gerucht dat dit lied over jou gaat. Klopt dat of klopt dat niet? Nou, het klopt eigenlijk, want het gaat eigenlijk wel over mij. Rinus was altijd een hele grote fan van mij. En nou, hij bezocht me ook bij heel veel optredens altijd. En toen heeft hij besloten om zelf een liedje over mij te gaan maken. En hij heeft me ook gevraagd om in de clip te spelen. Maar ja, als ik dat gedaan had, dan was het niet zo'n grote hit geweest, denk ik. Ja, maar wel te gek. Maar hoe voelt het nou dat er een lied over jou wordt gemaakt en dat dat ook nog nationaal bekend wordt? Op zich wel heel leuk. Hè? Het is natuurlijk heel veel hebben wel het beeld erbij van de dame in de clip. Dat is zijn vriendin Deborah. Dat die Romana is. Ja. Maar ik heb toen destijds wel best wel leuke reacties van gehad en zo. Met Veronica heeft ook een interview met me gedaan. Dus op zich is het wel heel leuk allemaal. Nou, superleuk. Ja. Hey, succes. Dankjewel. Dankjewel, Amon. Nou, of we toch met Romano onder de praat binnen. Romano, ik kreeg een mail van jou en dan komt ze nou anders in Delft. Vind ik hartstikke leuk. Get al een hele tijd. Maar ik neem even een gast mee. Waar zal aan optreden? Ja, klopt. Ik heb Rick meegenomen en hij heeft ook een nieuwe single gemaakt. Okay. En die gaat hij straks ook voor jullie zingen. Hartstikke leuk, dankzij Dij. We hebben eerst bij. Welk nummer doe je nou? Ik ga beginnen met mijn nieuwe single. Deze heb ik november heb ik die uitgebracht. Dus dat is eigenlijk alweer vorig jaar. Ja. Maar van Noordenbrink begrepen hartstikke naai. Waarin er altijd wat achterom. Ja. Daarom. En het is het nummer heet Adio, Adio, Adio. Het is een oud nummer van Corrie. Okay. En die heb ik in een nieuwe versie uitgebracht. Live in Noordenwind, Romana!
Het was een jongen uit een dorpje aan de Middellandse Zee, die ik met vakantie heb ontmoet. En 's avonds dansten wij daar samen in een klein café. Ik was verliefd, ik weet het nog zo goed. Hij beloofde mij te bellen toen ik afscheid van hem nam, maar hij heeft een ander al misschien. Ik denk nog elke avond aan dat dorpje bij de zee, maar ik zal die jongen nooit meer zien. Adio, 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 jongen met je mooie zwarte haar. Adio, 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 misschien tot volgend jaar. Ik denk weer terug aan dat cafeetje waar we zaten met ons twee. We dansten dan tot midden in de nacht en dronken rode wijn daar bij de Middellandse Zee. Aan een afscheid had ik niet gedacht. Ik heb alleen nog maar een foto van ons tweeën in de zon, waar ik toen met jou nog lachen kon. Maar volgend jaar ga ik weer terug waar ik je heb ontmoet, waar ons mooie avontuur begon. Adio, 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 jongen met je mooie zwarte haar. Adio, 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 misschien tot volgend jaar. Ik heb alleen nog maar een foto van ons tweeën in de zon, waar ik toen met jou nog lachen kon. Maar volgend jaar ga ik weer terug waar ik je heb ontmoet, waar ons mooie avontuur begon. Adio, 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 jongen met je mooie zwarte haar. Adio, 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 misschien tot volgend jaar. Romana, je wordt de gast aan, dus nog een nummer trouwens, maar ze mailde me, ze begint alleen nog Rick. Je mag verkering of net? Ja, dat klopt. We hebben een showbiz nieuwtje, dames en heren. Nou, word ik alles weer. Hij moet lang verkering of net? Sinds maart. Oh, en we dat zien heid? Nee, ja, nee, Walske traditie. Zit we er even bij, hè? Ja, is goed. Rick, kom erbij, jongen. Ja. Waar versierd? Hast du Romano versierd of andersom? Ja, ik moest met het eerste berichtje komen. Ja, Ja, heel voorzichtig. Heel voorzichtig. Ja. Waar kom je vandaan? Uit Emmen. Uit Emmen? Ja, ik ben een Drent. Ja, daar komst toe wees, zeggen we dan, maar dat versta je dan niet eens. Jawel. Oh. Ik ken een klein beetje Fries. Klein beetje. Ik kan het wel verstaan. Zo goed voor de woordpikken. Ja, ik versta het wel, ik begrijp het niet. Je hebt een nieuwe single uit. Met andere woorden, zanger. Hoe lang al? 2 jaar nu. Oké. Ja. Veel op pad? Ja, zo hebben we elkaar ook ontmoet. Ja. En, backstage, ergens in de zaal? Nou, in een feesttent met Oud en Nieuw. Ja. En nou ja, van het een kwam het ander. Appje en nog een appje. En dan heb je zomaar verkering. Met de Friesin. Ja. Met de Leeuwarder. Met Leeuwarder, ja. Hoe heet het nummer trouwens wat je gaat doen? Ware Liefde. Ja. Zullen we Romana, sorry, maar dan mag je echt, ga maar mooi op de bank zitten. Ik stuur de verkering weg. Ik zou zeggen, de show is voor jou. Live in Noorderwind, Rick! Geen gevoel, mijn blik, of zwart, nee, ik hoor niet wat je zegt.
Mijn hoofd voelt zo zwaar en leeg. Ben op zoek naar een nieuwe weg. De angst je te verliezen, ja dat verstijft me keer op keer. Jouw ogen, jouw lieve lach, die zie ik straks niet meer. Je bent mijn ware liefde, jouw hart blijft voorgoed bij mij. Je lachte en huilde, stond altijd dicht aan mijn zij. Maar hoe moet ik verder, wie kan het zeggen? Er schijnt ooit nog de zon voor mij. Je bent mijn ware liefde, jij schonk mij het leven. Als het kon zou ik mijn leven zo voor je geven. Ik geef je nog een laatste zoen. Wat kan ik doen, het is voorbij. Te weten dat je weg zal gaan, het was een zwaar beraad. De machteloosheid is zo groot. Nee, ik wil niet dat je gaat. En zelfs nog in je laatste uren zorg je nog voor mij. Het is moeilijk, het is zo zwaar, maar ik laat jou nu vrij. Je bent mijn ware liefde, jouw hart blijft voorgoed bij mij. Je lachte en huilde, stond altijd dicht aan mijn zij. Maar hoe moet ik verder, wie kan het zeggen? Er schijnt ooit nog de zon voor mij. Je bent mijn ware liefde, jij schonk mij het leven. Als het kon zou ik mijn leven zo voor je geven. Ik geef je nog een laatste zoen. Wat kan ik doen, het is voorbij. Ik geef je nog een laatste zoen. Wat kan ik doen, het is voorbij. Ik geef je nog een laatste zoen. Wat kan ik doen, het is voorbij. Rick Udemen en straks zal Romana, de vriendin intussen, ik in het volgende ook nog een nummer doen. Maar hoe moet ik ben je gewoon zanger, Rick, of hoe moet ik dat noemen? Ja, ben gewoon Rick. Gewoon Rick, gewoon de zanger Rick. Ja, voor hetzelfde heb je nog een Rick in Nederland die ook zanger is. En ja, er zijn zoveel, hè. Leuk dat je. Mooi nummer, dankjewel. Goed, Rinke, had je een kwart intermezzootje voor u? Ja, zet ik even in de waan. Wij zetten de vleugel aan en dan... Dankjewel, Rinke. Ja, alsjeblieft. Tot de volgende keer? Ja, graag. Super. Want best altijd druk met de muziek en koren en bands, maar je hoort even solo. Ja. En ik ben blij dat ik hier ben.
Best altijd welkom. Die dank. Hartstikke mooi. Goed. We gaan uit Nijs! Het is opruiming. Bij Kapinga Meubelen in Boetenpost en Ljouwert. Profiteer je nou van spectaculaire aanbiedingen op meubels, bedden, keukens en bandaccessoires. Mijn kwattingen ont 60%. Maar wees er rap bij, want op is op. Heeft u vragen over uw eigen risico? Beter Horen denkt graag met u mee. En omdat Beter Horen met alle verzekeraars samenwerkt, kan uw vergoeding oplopen tot 100%. Meer weten? Kijk op beterhoren.nl/vragen. Snijn in Bureau de Vries. Krijgen als wij een winterwortel op eten, zeg je het heim maar de BM om. Had de bever takkomst in Friesland? Maar zou je hier nou uiteindelijk 2 bevers hebben en die ene bever die zit je nou 3 jaar hier. Nou ja, die stedjes krijgen gewoon van ouderdom wat er net hierbij komt. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Stel je eens voor, die laatste restplak midden in de natuur, onder een beam of aan de waterkant. Dat kan op Natuurbegraafplak Friesland in Nijwanne en op Natuurbegraafplak Bremer Wildernis in Zondel. Dan kiest er zelfs die eigen plak uit, op het mooiste restplak in Noord-Nederland. Sjog op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Last van eczeem? Gelukkig is er Graham's eczeemcrème. De natuurlijke crème die eczeem behandelt en verlicht. Graham's, het natuurlijke antwoord op eczeemklachten. Koop Graham's eczeemcrème nu bij Ethos en Bol.com. Natuurbegraafplak Friesland in Nijwanne en Bremer Wildernis in Zondel. Doe kiest er zelfs die eigen plak uit. Sjog op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op dij. Dit is Ewout de Jong met het NOS-journaal. De Spaanse autoriteiten hebben in Catalonië in totaal 2700 kilo marihuana in beslag genomen. De drugs stonden op het punt om via vrachtwagens vervoerd te worden naar Nederland en het Verenigd Koninkrijk. Het zal gaan om de grootste marihuanavangst ooit in Spanje. De drugs hebben een straatwaarde van tientallen miljoenen euro's. Ze zaten verstopt in onder meer bokzakken, bierfusten en poefs. Bij de actie zijn 25 mensen opgepakt. Onder de gearresteerden zit zeker 1 Nederlander. Op een middelbare school in Walcheren zijn 2 jongens aangehouden in verband met een zware mishandeling in Goes. Eind november werd daar op het station een jongen van 15 in elkaar geslagen. Terwijl hij op de grond lag, werd hij nog meerdere keren getrapt. De 2 verdachten zijn een jongen van 14 en een jongen van 16. Ze zitten op dezelfde school als het slachtoffer. De jongens zijn in overleg met de schoolleiding bewust op school gearresteerd en geboeid afgevoerd om de ernst van de zaak te benadrukken. De Franse autoriteiten en het IOC zijn een onderzoek gestart naar een mogelijke corruptie door een topman van het Japanse Olympisch Comité. Die wordt verdacht van actieve corruptie rond de toewijzing van de Olympische Spelen in 2020. Hij zou 1,8 miljoen hebben betaald om Afrikaanse landen over te halen om op Tokio te stemmen. Schaatster Antoinette de Jong heeft op de EK Allround de 500 meter gewonnen. Tweede werd de Russische Kazelina en derde de Italiaanse Lollobrigida. Titelverdedigster en 5-voudige Europees kampioene Irene Wust eindigde als 4e. Op de buitenbaan van het Italiaanse Colalbo is tegelijkertijd de EK Sprint voor mannen. Kai Verbij won de eerste 500 meter, gevolgd door de Noor Roeke. Kjeld Nuis werd derde. Het weer, vanmiddag overwegend bewolkt en wat lichte regen of motregen. De temperatuur ligt rond de 7 graden. Het weekend verloopt wisselvallig bij ongeveer 8 graden. Vooral zondag kan het in de kustgebieden stevig waaien. Dit was het NOS Journaal. Asus nog 1 uur het gaan. Onder oren met Robbie Valentine. En volle meer muziek onder oren van Evelien Storm. Dit alles, nog volle meer. Kom maar door, Noordwin Live. Graag dadelijk. Jij shopt nu bij Quantum. In de opruiming, alles voor je huis. Met heel veel voordeel. Op raamdecoratie, gordijnen en vloeren. Maar ook op lampen, woondeco en meubels. Mis het niet, want op is op. Quantum, daar woon je beter van. Hallo, hier Stan weer van Plintenfabriek. Je weet wel, van de plinten, deurlijsten en vensterbanken. Maar ondertussen maak ik ook plafondlijsten, radiator ombouwen en lambrisering. Wat jij bedenkt, kan ik maken. Plintenfabriek. Maakt je project af. Miva gelooft in de eigen kracht van mensen in ontwikkelingslanden. Dus helpen wij niet, maar ondersteunen.
Bijvoorbeeld in het binnenland van Congo met een levensreddende motorambulance voor dokter Christian. Gelooft u ook in onze aanpak? Kijk dan eens op miva.nl en doneer. Miva. Ondersteunt met vervoer en communicatie. Oh ja, Plintenfabriek.nl bezorgt als enige tot 5 meter. Dus geen lelijke naden. Nu bij Kruidvat een waanzinnige duo-deal. Een Brown Silkenpeel 5 epilator en een Oral-B Vitality elektrische tandenborstel samen voor maar €39,99. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Marks reden om klant te worden bij Hof Horneman Bankiers. Een extra buffer voor later. Nou, ik ben ondernemer en dat gaat hartstikke goed. Maar ik moet natuurlijk wel vermogen opbouwen voor later. En daar heb ik helemaal geen verstand van. Laat staan tijd voor, dus wilde ik het helemaal uit handen geven. En nu doet Hof Horneman dat voor me. Dat is een goede bank, hoor. Wilt u ook meer weten over vermogensopbouw? Vraag dan het gratis kennismakingsboekje aan op hofhorneman.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur alweer van het muzikale dwarsplein van Friesland. Deze aanstes Jerre, Evelien Storm, ze heeft 2 muzikanten mijn naam. Ze speelt Jong in Kwaaien. Robbie Valentine zal nog optreden. Ja, daar heb ik heel nieuwsgierig naar. Romana gaat nog een nummer van Rustig horen. Amon is op dit tijd even een bakje koffie ontheilen, maar die wordt de sidekick en barkeeper Jerre. En Simon Fuik, kennen we tussen wat langer. Zit je bij de bar en we beginnen in wat blokjes. Eigenlijk, ja, misschien wel een heel mooi ier bespreken. We gaan het jaar aller tijden bespreken. Er is documentairemaker, programmamaker, compaan van onder andere Peter R. de Vries. Maar Vlien, hier ben je ook al eens geweest. Want je bent behept eigenlijk met het virus en het idee en het mysterie van vriendschap. Hè? Ja, nee, echt de vriendschap al een paar jaar natuurlijk. Ja. Maar afgelopen jaar met de dag van de vriendschap in augustus, ja, sinds die tijd is het echt helemaal los. Hè? Ja. Wat ik hoopte, het gebeurt gewoon. Het is een olievlek en die verspreidt zich. Ja, vertel hem, want in Haas, dat weer 10 december stap van dit programma. Dus we konden er in dat opzicht net zo vol meer onderwaan op een gegeven moment. Maar het is wel een groot succes. We hebben hier een groot podium, hè? Ja, tijdens het Tolship Weekend. Eerste zondag van augustus. Dat is vanaf nu altijd. Opschrijven in de agenda. Voortaan eerste zondag van augustus. Dag van de vriendschap in Harlingen. Ja, een groot podium, de Kik. Echt duizenden mensen. Verhalen, muziek. En iedereen had echt zoiets. Ja, wat moet je ervan verwachten? En je bent erbij en je wordt meegezogen door vriendschappen. Het praten erover, het zingen erover. Het met elkaar meemaken. Feest. Geweldig. Ja. Dus mij horen we nog steeds reacties op? Ja, nee, echt. En het gaat maar door. Hè. Dus dat is ook de reden dat ik hier nu weer ben. Ja. Het gaat verder. Hè. Van het een komt het ander. En mensen praten ook graag over vriendschappen. Vertellen graag over hun vriendschappen. En snappen ook hoe belangrijk het is om ze te hebben. Ja, geweldig. Waarom doet dit? Wat druwt hij hierin? Ja, eigenlijk zou ik daar een heel zwaar verhaal over kunnen vertellen. Moet ik niet te zwaar maken. Maar eigenlijk is de kern wel dat ik heb ontdekt dat vriendschap heel veel ellende kan voorkomen. En ik ben criminoloog, misdaadjournalist. Je noemde Peter R. al. We zijn eigenlijk altijd bezig met het kwaad. En we denken er ook altijd over na. Hoe zou je dat nou eigenlijk het beste kunnen voorkomen? Want dat willen we met z'n allen. En er is inmiddels positieve criminologie. Criminoloog. En er is dus een positieve criminologie. En die leert dat als je het goede in de mens stimuleert, krijgt de kans, het kwaad steeds minder kans eigenlijk om zich te openbaren. Ja. We gaan ervan uit dat in ieder mens zit goed en kwaad. Dus oppompen dat goede. Dan krijgt het kwaad gewoon geen kans. Nou, en je kunt nog vieren ook, die vriendschap. Dus dat is nog leuk ook. Ja. We gaan voor. Met een potje bier hebben we het over mannenvriendschappen. Alhoewel vrouwen tegenwoordig elkaar aardig bier drinken. Ja, jongen, geweldig. Iedereen. Niemand wordt uitgesloten. Jij hebt van alles. Ja, er zit iemand vreselijk kramp te krijgen. Regina. Hoi. Wij gaan straks over die poster praten. Regina, maar is nog wel hing je lid. Regina, even vriendschap. Belangrijk voor jou, vriendschap? Heel belangrijk. Soms ben vrienden nog dichterbij dan familie. Ja. En hoe 2 augustus, dat heb ik ook vlogt backstage. Bij deze man, bij Simon. Heb ik een hoop aan te danken, maar dat in mijn boek. Goed zo. Amon, vriendschap?
Super belangrijk en ja, I love it. Heel mooi gesproken ook over goed en kwaad. En het goed heeft het kwade ook natuurlijk nodig. En het kwade heeft het goede nodig. Dus ja, prachtig. Er een bootje over op gaan zetten. Ja. Laten we dat toen genot van een biertje doen. Ja, oké. Goed zo. Deal. Ik kom straks bij die waarom, Simon. Want de reden dat ik hem uitnoeg is dat hij al je leuke dingen wat in de holle hadden komt. Wat van alles ondergeven mij Noorderwin. Dus we hebben me bemoeien. Maar ik ga eerst naar Evelien Storm. Ongetwijfeld, du bent vrouw, je had vaak om mannenvriendschappen, maar vrouwen en vriendschappen, dat is volgens mij heel hecht, hè? Ja, zeker. Heel hecht. Ja. Hast du vrouwenvriendschappen of mannenvriendschappen of maakt het net voluit? Beide. Ja, dat kan wel. Belangrijk in het leven. Hè? Ja, zeker. Leuk dus de best. Waar is mijn naam? Joost van der Beek op gitaar en Vincent Git op piano. Okay. Muzikale vrienden, maak ik het zo nemen? Ja, zeker. En ook gewone vrienden hoor. Ja. Leuk dat de werbist, Frieske Roots, Sanggek, maak ik het zo zeggen? Ja, zeker wel. Conservatorium dwaande mij eigenlijk denk ik nog steeds de promotie van die album, hè? Ja, we hebben Little Lights uitgebracht in september, oktober. Ja. En we zijn nu aan het toeren. Ja, leuk man. Ja, zeker. En dat brengt de jong in kwam bij Bob de Boer. Die rek is, daar praten we straks nog wel even over, want er zijn met z'n tweeën een concert aan. We praten straks even over het album en over de rest. Ik wil hem toch vragen om het eerst te noemen te doen. Goed. Hoe heet het? The Great Illusion. Evelien Storm, live in Noorderwin. Light shining bright as diamonds, rhythms of a summer night, dressed in golden velvet, an angel in disguise. And he'd never seen such beauty, if only he could know her name. If only his hands could hold hers, life would never be the same. He'd sing for her like Orpheus did, waiting for the sun. He'd wake her just like Orpheus did, waiting for the sun. Tenderly like Orpheus did, he'd hold her in his arms. Now he looks for her like Orpheus did, but she's already gone. A ghost and the king talk loudly. There goes a shimmer in the crowded night. She's graceful as a songbird, but so very, very hard to find. He'd wake her just like Orpheus did for the morning sun. He'd went for her like Orpheus did, waiting for the sun. Tenderly like Orpheus did, he'd hold her in his arms. Now he looks for her like Orpheus did, but she's already gone. She's gone by now. The sun and shadow never find their common ground. The wind that feather never end, that whirling round. And chords would never linger when you play too loud. She's gone by now. The sun and shadow never find their common ground. The wind that never end, that whirling round. And chords would never linger when you play too loud. He'd wake her just like Orpheus did before the morning sun. He'd sing for her like Orpheus did, waiting for that sun. Tenderly like Orpheus did, he'd hold her in his arms. Now he looks for her like Orpheus did, but she's already gone.
Gelukkig ken het al hier in Noorderwiel Live van David Bowie naar Frieske covers van Steve Earle van Nederlandstalig naar dit soort prachtige, wat jazzy-achtige popmuziek. Ja, het slingert oerl wat tussen terug, hè? Ja, dat is zeker zo. Het is een beetje jazzy, maar ook een beetje pop en Braziliaanse invloeden ook nog. Vind je dat zelf gewoon het lekkerst? Ja. Ja, daarom heb ik het geschreven. Doe je dat alleen? Nee, ik schrijf zelf de teksten en zo. En dan in dit geval ging ik naar Joost en die zei, nou, dit past er mooi bij, dit past er mooi. En dan komt Vincent nog een beetje met zijn sausje en dan wordt het een geheel. Maar heb je dan wel melodie al in je gedachten? Of een soort ritme al? Of? Ja, jawel. En ook vooral een soort sfeer. En dan denk je, oh ja, dit moet het een beetje hebben. En dan zorg ik dat iedereen met zijn ideeën komt. Ja. Want Little Lights is een album, daar ga je op een gegeven moment mee aan de slag. Zijn het beelden, zijn het sferen waar je mee een soort basis legt voor zo'n album, waar je mee begint? Ja, nou in dit geval zijn het eigenlijk 11 verhaaltjes die allemaal over iets anders gaan. En waar we heel sterk een sfeer hebben bedacht van dit moet het hebben of deze energie moet het hebben. En zo is het album ontstaan. Wat voor verhaaltjes? Wat voor verhaaltjes? Ja, dat zijn natuurlijk liefdesverhalen, hè, zoals altijd. Maar ook... Onuitputtelijk. Onuitputtelijk. En we doen ook een liedje dat een ode is aan Friesland. Die gaan we vandaag ook doen trouwens. Ja. Wat voor beeld komt... Wat is voor jou Friesland? Toch waar ik ben opgegroeid. Mantrum. De weilanden, open weilanden, open luchten. En dat geeft jou nog steeds een goed gevoel? Ja, zeker. Ja, er zijn ook mensen die heel ongelukkig weggaan, maar jij niet. Nee, elke keer als ik terugkom, dan dat... Ben je thuis? Ja, eigenlijk wel. Ja. Welke ga je nu doen? Nu gaan we Utah doen. Evelien Storm. You feel it in the air, there's something taking over town today. Suddenly the leaves are circling around the lover's lane. The bitter taste of something from long ago. They say we've got to save all. It's coming over land, you feel it's taking all your breath away. The spirit of the wind is here creeping up your window pane. Silently it's lifting you off the ground. They say we'd better leave town. Take off, leave all what you've sown. You feel it in the air, you know that nothing lasts forever. The spirit of the wind is here, now life is all that matters. Sinners, they are bound to be on the go. They say there's no tomorrow. Take off, leave all what you've sown. Take off, leave all what you've sown. Take off, leave all what you've sown. Take off, leave all what you've Oh ja, Birk hier. Evelien Storm, maar nog een keer zitten met mijn microfoon. We komen zo bij jullie terug. Eén moment, ja. Het is wel leuk trouwens, want kijk naar die toetsenisten. En Simon, dat zei jij net. Als er iemand een vriendschap heeft met zijn eigen... Ik kom straks bij je met zijn eigen instrumenten, zei hij het wel volgens mij. Volgens mij, als die piano ook vriendschap kon voelen, dan was hij helemaal gek op die man. Ja. Fantastisch. Dat is één dit. Ja, geweldig. Ja, geweldig. Amon, vriendschap. Heb je te veel? Juist niet? Ja, ik zeker. Ik heb hele goede vriendschappen. Ik heb ook vriendschappen verloren. Ook toen ik 14 was, heb ik mijn beste vriend verloren aan zelfmoord. Ja. Dus vriendschap, wat Regina zo net eigenlijk heel mooi zei, is soms nog wel belangrijker dan familie. Daar sta ik wel achter. Ja. En heb jij gradaties in vriendschappen? Heb je verschillende? De ene is belangrijker dan de andere of juist niet?
Ja. Hoe beleef je dat? Ja, nou ja, zeker. Weet je, met de een ga je wat meer de diepte in. Als je praat of filosoferen. En met de ander heb je gewoon meer lol. Ga je lekker gamen, weet ik veel. Een biertje drinken alleen of zo. Ja, daar heb ik al gradaties in. Hartstikke mooi. Geldt dat voor jou ook, Simon? Ja hoor, natuurlijk. En het mooie is als je erover praat. Er is natuurlijk ook al veel over nagedacht. Hè. Vroeger, echt, weet ik niet, ver voor Christus, hadden ze al bedacht dat je nutvriendschap en pleziervriendschap had. En het heeft altijd, één van die twee heeft het in zich. Dus of je brengt elkaar verder, of je hebt gewoon domweg plezier. En dan heb je ook nog een hele bijzondere, dat heet de voortreffelijke vriendschap. Dat heb je maar 1, hooguit 2 keer in je leven. Hey. Rock and roll. Hey, jij mailde mij. Hangt hier een poster, avond van de vriendschap. Maar dat is niet één avond, je gaat een heel tournee doen. Ja, dus de dag van de vriendschap is de dag. Maar de avond, ja, die is ook om te omarmen voor vriendschap. Ik heb op een gegeven moment kleine theatertjes. Dat heb ik al een tijdje gedaan, ook op school, op kerk en zo. En op een gegeven moment kwam het Leger des Heils bij mij. En die zeiden, kunnen we dat niet in die bij Boshart buurthuizen doen? Dat zijn van die ontmoetingsplaatsen, vaak een beetje aan de rand van de grote steden. Echt voor de mensen die keihard elkaar nodig hebben en vaak niemand hebben. En dat hebben wij een keertje gedaan. Dat hebben ze nu omarmd. We gaan eerst een tour maken. Nou, de bedoeling is dat we de komende jaren door het hele land gaan naar die buurthuizen. En eigenlijk die buurthuizen omtoveren in theatertjes. Dat doen we. Verhalen, muziek. En dan brengen wij aan de ene kant van buitenaf ook wat bekendere mensen die daar verhalen vertellen. Muziek natuurlijk, maar vooral ook mensen uit die omgeving. En daar zitten dus ook van die, het zijn geen talentenjachten natuurlijk, maar ook daar zit heel veel talent. Ook hele bijzondere vriendschapsverhalen. Nou, de eerste keer, we gaan dus echt de komende 2-3 maanden het hele land door. Groningen, Zwolle, Almelo, Amsterdam, Rotterdam. We gaan echt overal naartoe. Echt helemaal geweldig. Maar we beginnen natuurlijk in Friesland, zeg ik altijd. Ik bedoel, de provincie van de vriendschap. Daar begin je ook zo'n tour. Nou, vandaag ook nog even voorgesproken. We beginnen in Sneek. En als je daar dan praat, weet je, aan de ene kant asielzoekerscentrum, aan de andere kant prachtige middenklassewijken. Er gebeurt heel veel, maar voor sommige mensen ook weer veel te weinig. En daar gaan we gewoon een avond van de vriendschap voor organiseren. De toegang is gratis, principieel. Je kaartjes moet je dan daar bij dat bij Boshart ophalen. Maar het is echt de bedoeling om mensen een geweldige avond te geven die dat ook niet altijd hebben en zo keihard kunnen nodig hebben. Ja, en dan is vriendschap natuurlijk het mooiste vehikel, zou ik bijna zeggen, dat bestaat. Hè? We gaan er straks verder over praten. Want daar speelt Noorderwind nog een rol in. En daar kun je toch nog een rol in spelen als muzikant. Denk er al vast in mij. Als je nou bijvoorbeeld onbekend bent. Of begist krijgt. Of misschien wel bekend. Maar en du hast een mooi nummer hoe Freunskip. Dan moet je even opletten. Want dan kist mij doen op een van die Jan. Zeker in Snits. Ik ken naar Evelien. Van haar laatste nummer alweer. Jong naar Bob de Boer. Wat kan Bob en zijn publiek verwacht je eigenlijk? Nou, een heel leuk concert. Ja, natuurlijk. Maar zit bij hem de setlist echt al clear? Of kun je nog improviseren? Nou, de volgorde is klaar, maar binnen de nummers zijn we vaak heel vrij met z'n drieën. Dus dat zien we nog wel een beetje. Hoe gaat dat? Even een blik van laat mij even bijvoorbeeld? Ja. Of gewoon het doorduwen, gewoon doorspelen. Want volgens mij ben jij geboren met dit instrument, heb ik het idee. Ja, vanaf mijn 7. Ja, dat verbaast me wel niet. Je gaat er echt letterlijk in op, hè? Ja, ik vind het heerlijk. Ja, nee, vroeger al, maar ik vind het mooiste als we het over vriendschap hebben. Voor mij is alleen spelen is al vriendschap met mijn piano en met mijn toetsen. Maar als ik het samen doe met fijne mensen, dan dat is nog versterkender. Voor een is dit gewoon een bak elektrische spullen met wat knopjes erop. Computer eigenlijk. Is dit een speciale voor jou? Of zeg je, ik heb er gewoon 10 thuis en ik pak deze vandaag eens even? Ik heb wel meerdere, ja zeker. Ja. Dus met het instrument is in het algemeen? Of heb je hier wel een speciale band mee weer? Deze wel, want hier speel ik heel veel mee. En dit is een heel fijn instrument. Dus ja, absoluut. Ik moet eigenlijk niet zeggen, maar het was prachtig om naar jou te kijken. Die gezichtsuitdrukking van jou is fantastisch. Maar ja, dan ga je er straks op letten en dat moet je ook weer niet doen. Dus nee. Hoe zit het met jou en de gitaar? Ja, nou ja, ik ben misschien iets minder uitbundig, maar er is... Nou, ik zag je er wel volledig in opgaan. Ja, zeker. Nee, dat gebeurt zeker. Dat is een beetje wat Vincent zegt. Dus je hebt wel een band met zo'n instrument. En heb je deze al lang? Deze heb ik 2-3 jaar ongeveer, dus nog niet super lang. Nee. Een bijzondere? Deze wilde je hebben? Nou, het is een handgebouwde uit Groningen. Dus wat dat betreft wel. Dus ik kom daar vaak bij een winkel waar ze gewoon instrumenten bouwen. Ja. En in dit geval wou ik zo'n type gitaar. En dan heb ik gezegd, nou ja, kunnen jullie dat voor me bouwen? En dat hebben ze gedaan. Dus, een beetje vriendschap eigenlijk. Zeker vriendschap, ja. Zowel met de bouwers als met het instrument. Ja, dus dat is goed. Bril, maar mooi. Hartstikke mooi. Evelien Storm, albumtour brengt je vanavond bij Bob in zijn mooie kleine zaaltje.
Dat doen jullie meestal? Of zitten daar grote zalen bij? Of hou je het juist klein bij deze tournee? Nou, we houden veel klein met z'n drieën of met z'n tweeën. Ook veel huiskamerconcerten. Maar in april dan spelen we ook hier voor Free Jam in de Neushoorn. Op een jazzfestival met hele band. Dus met alles erop en eraan. Hoeveel man heb je dan mee? Ik denk 5 of 6. Ja, ligt er nog een beetje aan. Busje is vol. Ja, zeker. Hartstikke mooi. Jong in Kwajum. Welk nummer ga je doen? Welke gaan we ook weer doen? Die van Friesland, hè? Oh ja, Orange Blue Skies. Dat heeft iets met Friesland dus? Ja, er zit ook Northern Wind in, Noorderwien. Dus, Ga je gang. City lights are fading, sounds have almost gone. I think about life in that tiny place I used to call my home. The northern wind would take me over and I look up and see orange blue skies. I'd walk along the river, the narrow lanes I'd roam. I hear the old man talk, sharing stories about life long before I was born. The northern wind would take me over meadows open wide. Oh, how I long to see orange blue skies. The northern wind would take me over meadows open wide. Oh, how I long to see, how I long to see orange blue Mooi. Heel erg mooi. Dank jullie wel. Little Lights. Album is al even uit, maar is te verkrijgen. En Roos moet je hem haar zelf maar even mailen. Evelien Storm. Ik wens je heel veel plezier vanavond in Kwajum. Dankjewel. Ja. En hopelijk tot de volgende keer wat mij betreft. Nou, heel graag. Jullie zijn bij deze gelijk weer uitgenodigd. Dankjewel. Succes. Ik heb nog even Bob de Boer van Kwajum.
Het Lietse Kamerke, prachtig mooi. Ja, 30, 40, 50 man. Hoeveel orkest erin kwijt? Nou, het is vanavond eigenlijk al vol met 30. Omdat, ik heb nog 1 of 2 plekjes over. Het is eigenlijk al uitverkocht. Ja. Zij nemen natuurlijk ook weer iets wat ruimte in beslag. Het is de eerste keer dat ze bij hem spelen? Ja. Ze is goed, hè? Ik vooral ook het laatste, maar die eerste 2 swingende nummers. En de passie waarmee de heren hebben geleid, dat vind ik ook enorm. Het kan een heel mooi concert worden, Willem. Ja, ik heb er echt veel zin in. Ze zullen een mooi soundje voor haar creëren. Ze is heel kritisch. Mooi licht erbij. We gaan een heel mooi sfeervol avond van maken. Ja. Blijf nog even hingen. Straks gaan we nog één jaloeren te gaan. Doe we nog één noemen, maar Romana zit ik erbij. Maar Robbie Valentine vind ik wel heel bijzonder. Die is ja een echte gast. En die kroept achter de vleugel en dat wordt heel mooi. Graag dadelijk. Kijk, met Bolderman. 7 of 8 dagen naar het prachtige Tirol al vanaf €349. Bolderman. Voor excursiereizen en alle andere fantastische reizen. Aanbetaling niet verplicht. Kijk op bolderman.nl. De wereld ontdekken in 1 dag? Beleef nieuwe bestemmingen en grenzeloos veel activiteiten op de vakantiebeurs. Ontmoet locals, dans mee, proef exotische hapjes en boek de beste deals. 10 tot en met 13 januari in de jaarbeurs in Utrecht. Verdubbel je voordeel bij Hyundai. Start het jaar goed met extra veel korting. En extra veel inruilwaarde. Zo krijg je op de Hyundai i30 nu €1000 korting. En €1000 extra inruilwaarde. Dat is €2000 voordeel. Als dat niet onweerstaanbaar is, kijk op Hyundai.nl. De vakantiebeurs. 10 tot en met 13 januari. Koop nu je kaarten met korting. Iedereen, smile! Kruidvat begint het jaar goed. Maak nu je fotojaarboek met wel 30% korting. Dat is echt een topdeal, al zeggen we het zelfie. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Asus nog een jaloeren te gaan. Onder andere met Robbie Valentine en Romana zal nog optreden. En we gaan natuurlijk nog even het verhaal over de Dij van de Frunskip. Nou, een tour zelfs. Maar dit is het Nijs uit de provincie. Maar dit is Science. Breedrietster Annette de Jong van Rotterdam had niet correct de 3000 meter woen op het EK Allround in Colalbo in Italië. Dat is in een tijd van 4:08:07. Jeder van de middag wie de Jong ekkel de rapst op de 400 meter. Ze stiert nou ek eerst in het klassement, maar een flinke voorsprong op de nummer 2. Dat is Francesca Lollobrigida uit Italië. Irene Wust begon hut on haar 3000 meter, maar dat tempo koos ze net volhouden. Ze waart uiteindelijk zonde. Wust stiert nou treden in het algemeen klassement. Maar speciale stofzoger we deze dagen bezocht de plastic kerels op de Romje die het ongespeeld binnen op Skiermoens Eeg. Het groenverzetbedrijf van der Vlier van Winschoten had opdracht gekregen om het strand skiën te maken. Het bedrijf wilde dwaan met een speciale zoanzoogauto. Die wordt normaal gebruikt om zoan voor te heljen van plakken dat het te gevaarlijk is om te graven. Het bedrijf is op het stuit om te testen wat het beste werkt. Als de goede methode vonden is, dan kan het hemeljen van het strand beginnen. Maar wanneer het wezen zal, dat is nog net duidelijk. Het is waar de Nederlandse ploeg bij het shorttrekken een bijzonder EK in Dordrecht. Het is dit weekend het Nijs van Shinky Knecht die het verwonnen rekken nadat hij in de brandlijn wie is het onkam daar. Bondscoach Jeroen Otter had het er dreig mee. Ja, je ligt echt in twee werelden op dit moment. Hè. De realiteit met wat er met Shinky en zijn gezin is gebeurd. En tegelijkertijd sta ik hier op een Europees kampioenschap met 10 atleten die maar één ding willen. En dat is winnen. En het publiek zo goed mogelijk entertainen. En iedereen met een topgevoel naar huis sturen op zaterdag en zondag. Toch had Otter goeie moed, maar terug het Nijs uit het ziekenhuis in Greens dat Shinky een goeie nacht gewoon had. En zelfs al bij wat praatjes had. Ja, dan denk ik dat wij wat dat betreft wel het geloof altijd in Shinky hebben die daar ook altijd zo positief in kan staan. Hè? Van oké, ik zie wel wat er morgen gebeurt en ik ben een survivor en dat is die ook en ik herstel goed. En de wereld is nog niet van me af en de shorttrackwereld ook niet. Ik heb echt het gevoel dat hij daar zo ligt. Shinky Knecht mat San 6 weken in het ziekenhuis bleven. Francis Konken binnen verbaand. Het is nog net bekend wat er de gevolgen van binnen. Een digitaal snelheidsboord van de gemeente West-Stellingwerf had maar 1 dag stien om de Leemwaai in Steggeda. Zo'n boord komt te plakken van het meesker of plaatselijk belangen onjouwen dat er te hut rieden wordt. De gemeente hield boord waas die op de Leemwaai ophong en juster wiedel voort. Het digitale snelheidsboord had een waarde van zo'n €3.000. De gemeente had onjefte die in bij de politie en vreeg het meesker die het meer weten van de stellerij wat ze haar melden willen.
Het waren nog. De loft is broen, maar je kunt toch wat lichte ruim. Er zit een matige, want vrij krachtige noordwestelijke wind en het is 8 graden. Morgen ek een broene loft, maar ruim en een stevige wind. Het wordt ek weer 8 graden. Snijn zowat hetzelfde waar en dan is het nog wat zachter, dan wordt het 10 graden. Het is opruiming bij KPK Meubelen in Boetenpost en Ljouwert. Profiteer je nou van spectaculaire aanbiedingen op meubels, bedden, keukens en wendaccessoires. Mijn kwattingen ont 60%. Maar wees er rap bij, want op is op! Je espresso-machine houdt van zacht. Je vaatwasser houdt van zacht. Je douche houdt van zacht. Zacht houdt van Aquacel. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Aquacel, de kracht van zacht. Als je partner of dierbare overlijdt, komt er veel op je af. Je wilt een afscheid waar iedereen een mooie herinnering aan heeft. Een goede uitvaartverzorger helpt je hierbij. Maar hoe kies je die? En wat kost dat? Kies een uitvaartonderneming met een keurmerk uitvaartzorg. Dan weet je dat alles goed geregeld wordt en dat alle kosten vooraf zijn vastgelegd. Ga naar keurmerkuitvaartzorg.nl voor een aangesloten uitvaartonderneming bij jou in de buurt. Keurmerk Uitvaartzorg. De eerste check voor de laatste reis. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Omroep Friesland. Noorderwiel live. Bij Willem de Vries. Nog een liedje Jelle hoor het een keer met Noorderwind live. En we hadden twee bijzondere gasten nog. Romana zal nog een noemer van. En daarna Robbie Valentine. Amond, zegt jou dat wat? Robbie Valentine? Begin jaren 90. Nee, dat zegt me dan weer helemaal niks. Wat symfonische muziek? Nee, helemaal niet. Nee. Let op, hij is fantastisch. Oké, ja, het klonk heel lekker. Ja. Ik zat helemaal te genieten, dus let's go. Ja. We hebben nog plannen voor het weekend? Voor het weekend? Als je me dat zo gaat vragen, joh, dan weet ik zo niet. Nee. Too much? Ja, mijn dochter die komt. En, dus daar ga ik gewoon even lekker mee ontspannen. Okay. Hoe oud is ze? 14. En leuk is, ik heb net mijn rijbewijs gehad vorige week. Dus ik ga denk ik even een autootje huren dit weekend. En ik ga lekker toeren met haar. Heerlijk. Je rijdt wel elektrisch, toch? Nou, nee. Ja, wel, ik rij in zo'n 45 km per uur auto. Oh, zo'n ding. Ja, dat mocht. Ja, goed zo. Ja, lijkt mij ook nog wel eens wat. Hartstikke mooi, man. Goed, straks Robbie Valentine, maar eerst naar je Romana. Naar je single uit. Nou ja, verkering, muziek loopt goed. Wat wil je nog meer? Ja, super. Klinkt als een gelukkig leven. Nou, op zich wel. Zijn er nog plannen voor 2019? Nou, ik ben nu druk bezig. Hè. We hebben dan december gehad. Was natuurlijk een hele drukke maand, ook met optredens. En, is het dan echt veel reizen, veel kilometers maken en inderdaad overal optreden? Oh, het algemeen wel, maar ook wel veel in het noorden. Okay. Dat toch wel het allermeeste. Wat ik natuurlijk ook heel erg leuk vind. Hè. Je hebt vaak in die periode de piratenfeesten heel veel. Hè. En dat ze dat live uitzenden op de radio. Ja. En dan houden ze vaak dan een feest erbij. Ja. En daarom heb ik ook Adio Adio uitgebracht. Het is natuurlijk weer een beetje een oud nummertje. En daar hebben we een heel mooie nieuwe versie van gemaakt. Ja. En nu mag ik er zo nog één liedje doen. En dat is dan mijn volgende liedje. Ja, want wanneer komt je volgende single uit? Heb je al een planning of weet je dat nog niet? Ja, ik heb mijn nieuwe single ook weer klaar liggen voor 2019. Dus we gaan dit jaar ook weer hoe heet die? Ons best doen. Ja. Dat is nog een beetje een vraag. Welke ga je nu doen? Het liedje van vorig jaar. Die heb ik begin het jaar uitgebracht, 2019. En die heet 2018, toch? Of wat was het vorig jaar? Ja, 2018. Ja, nee, ik moet er ook nog even naar wennen. Ja. Vorig jaar was 2018. Ja, het maakt niet uit, heet het liedje. Het is wel een mooi liedje. Ja, zeker. Romana, live in Noorderwiel. Het leek wel een wonder, het was zo bijzonder. Het was veel te mooi om waar te zijn. Voor mij 1 uit 1000, totaal niet getwijfeld. Het was echt een schot in de roos. Maar wat ik toen niet wist, je leven is finaal verkwist. Geen ene rode cent, maar toch voor mij die vet. Het maakt niet uit, geen ene fluit, wat mensen over ons gaan.
niemand om wat uit te leggen. Want het blijft altijd wel wat, dan weer dit, dan weer dat. Ach, een mening is snel bepaald. Het maakt totaal niet uit wat men nu gaat vertellen. Wat moet ik beginnen? Jij kan mij beminnen. Je geeft om me, houdt van me, niet normaal. Het is niet te betalen hoe jij me laat stralen met slechts al jouw aanwezigheid. Al zijn je schulden hoog en hou je soms je huis niet droog. Oh nee, dat pikt me niet, het doet me geen verdriet. Het maakt niet uit, geen ene fluit, wat mensen over ons gaan zeggen. Het laat me koud, al is het fout, hoeft niemand om wat uit te leggen. Want het blijft altijd wel wat, dan weer dit, dan weer dat. Ach, een mening is snel bepaald. Het maakt totaal niet uit wat men nu gaat vertellen. Ja la la la, ja la la la, ja la la la. Want het blijft altijd wel wat, dan weer dit, dan weer dat. Ach, een mening is snel bepaald. Het maakt totaal niet uit wat men nu gaat vertellen. Het maakt totaal niet uit wat men nu gaat vertellen. Romana, al jaren regelmatig te gast in mijn programma. En ik hoop dat het ook nog een paar jaar zo doorgaat. Ik wens je heel veel succes met de single. Kom terug, zou ik zeggen. Ja, dat gaan we zeker doen. Even veel plezier met je verkering. Ja, dankjewel. En het was weer heel gezellig hier. We hebben hem goed gekeurd, hoor. Ja? Nou, gelukkig. Hij mag blijven. Hij mag blijven. Grapje. Kun je wel hebben. Rick, dankjewel ook voor de komst. Ja, Romana, dames en heren. Goed zo. Hier naar man, ik een hoop respect voor haar muzikaal talent al van de jaren 90. Mr. Robbie Valentine. Leuk om jou weer te gast te hebben. Je bent een keer eerder hier geweest. Ik wil je toch even oprecht vragen. Hoe is het met jou? Want volgens mij heb jij een niet al te makkelijke periode achter de rug. Nee, 2018 had een beetje vervelende dingen, ja. Maar grillig? Leuke dingen. Ja, grillig, ja. Er waren ook toffe dingen. We hadden een gave release show van mijn nieuwe album. Ja. Dat ging... The Alliance, hè? Ja, The Alliance. Of The Alliance, sorry. Ja, dat ging hartstikke gaaf. En nou ja, een paar dingen die wat minder waren, ja. Hey, album, om daar toch nog even op door te gaan. Heb jij eigenlijk helemaal zelf geschreven? Ja, en zelf thuis opgenomen. Ja. Wat een klus. Ja, dat was wel even... maar ja, dat vind ik leuk. Ja. Ja. En hoe gaat het bij jou in je werk? Want je schrijft dan nummers eigenlijk in je eentje. Je neemt het allemaal zelf op. Dan haal je niet één andere muzikant naar binnen? Nou, in dit geval geen muzikant. Maar wel een aantal mensen. Want ik had een heleboel nummers. Die wilde ik dat het bredere refreinen zouden worden. Meezingbaar. Alsof er 1000 man stonden, zeg maar. En dan heb ik een paar mensen die in de koortjes daar hebben meegezongen. En dus, dat was wel heel tof. Maar voor de rest instrumentaal heb ik alles zelf gedaan. Wat ik las, maar dat is ook letterlijk en figuurlijk, dat het nou eigenlijk een hele persoonlijke plaat is geworden. Ja, eigenlijk wel. Ja. Het is een nummer over mijn dochter. Die ga ik zo spelen. En een nummer over depressies. En nou ja, heel divers. Die depressie, heb je die zo nu en dan? Of eigenlijk wel constant? Ja, die heb ik eigenlijk best wel vaak. Maar het is op en aan. En de ene keer gaat het wat beter dan de andere keer. En soms de laatste jaren ging het... de hele periode is best wel slecht. Ik heb voor het eerst in mijn leven al een show moeten afzeggen daarom. Maar dat doe ik liever niet. Maar ja, nou... Album ligt er. En ik las Queen. Ja, een grote voorbeeld natuurlijk. Ja, dat waren mijn grote helden vroeger. En we deden ook altijd tribute shows, een beetje gecombineerd. Maar ja, de laatste tijd, omdat ik ook nieuw album had, waren we daar weer veel meer mee bezig. Maar nu die film natuurlijk uit is... Gigantisch, hè? Ja, dan krijgen wij ook weer meer aanvragen voor tribute shows. Nou, ja, dus de eerstkomende shows zijn ook Queen tribute shows. Ja, ik zag het inderdaad. Want jij hebt ooit het voorprogramma van Brian meegestaan, hè? Ja, dat klopt. Bij zijn eerste solo-tour, ja. Heb je Queen zelf vaak gezien trouwens?
Een keer of 6, ja. Ja. Toevallig ook Leiden, de laatste in Nederland? Ja. Ja, met Freddy bedoel je dan, Ja, hè? ja. De echte Queen, ja, met Adam Lambert heb ik ook 2 keer gezien. Maar met de echte Freddy vanaf... Ik heb 2 keer in de jaren 70 gezien en een keer of 4 in de jaren 80. Ja. Wow. Ja, Goed. dat, Welk nummer ga je als eerste spelen? dat gaat over The Precious Black Dog. Ja. Robbie Valentine, dames en heren. Live in Noorderwien. I throw a stick of a cliff, tie him to a tree, but it don't work. No, it don't work. Chocolate bars in his foot, shot to sleep for good. Oh, it don't work. No, it don't work. He's sneaking up from behind, taking over my life. He growls and he shows his teeth when I try to leave, so I don't dare. No, I don't dare. When my friend's at the door, he blows up by force, so they don't dare. No, they don't dare. He's creeping into my mind. He's the deadliest kind. Yeah, he makes me mentally blind. Come on. Get out of my head. Get lost, you're driving me mad. Take a hike. Water tracks if you like. Come on. Get out of my head. Get lost, I wish you were dead. Take a bite of some lit dynamite. Then sometimes when he's floored, I sneak out the door. Oh, it don't work. No, it don't work. On every corner and street, he blows up at my feet. Oh, it don't work. And then he barks and he bites, pushing me back inside. Close the curtains, turn on the lights. Come on. Black dog, get out of my head. Get lost, you're driving me mad. Take a hike on the tracks if you like. Come on. Black dog, get out of my head. Get lost, I wish you were dead. Take a bite of some lit dynamite. Black dog, get out of my head. Get lost, you're driving me mad. Take a hike on the tracks if you like. Come on. Black dog, get out of my head. Drink from a toilet instead. Take a bite of some lit dynamite. Come on. Black dog, get out of my head. Get lost, I wish you were dead. Take a hike on some lit dynamite. I throw a stick of a cliff, tie him to a tree, but it don't work. Wauw. Fantastisch. Wat een stem. Hoe hou je die stem zo goed? Oh, niet zoveel zingen. Nee, hè? Ja, echt sparen dus. Ja, en ik ben nogal zwak, ziekelijk. En ik kan maar 1 optreden in de week doen, dan moet ik een week lang bijkomen. Maar, ook je stem? Ja, zeker. Ja, vooral mijn stem, ja. Ja, dus deze 3 nummers, dat kost je 2 dagen? Nou, dat gaat nog wel. Maar als een hele show, dan ben ik toch wel een week
niet optimaal bestemming. Nee, snap je. Want zo'n concertzaal daar moet je echt tegenaan zingen natuurlijk. Hè? Nou, inderdaad. Dat gaat er wel lekker hard op. En dan een complete band erbij natuurlijk. Ja, en een drummer die de boel lekker hard beukt. Maar ja. Oh, lekker man. Welk nummer ga je nu doen? Nu over mijn dochter Eleanor Robin. Live in Noordwien. Robbie Valentine. I see you sitting in a classroom. It seems you're doing alright. So I walk away to the car, feel the tears well up in my eyes. I can't believe where did the time go? So suddenly you turn 4, but I ain't ready yet, not by far. No, I can't let you out of my sight. Oh, it's too soon. You're still so vulnerable. Or is it just me who can't let go? A pain in my chest, a hole in my past. It's going too fast. Baby, when you're all grown up one day, I might not be in this world that day, but bear in your mind, deep in your heart, I'll be there. All you have to do is call my name every time your heart's in disarray. This is the truth. I will always be watching over you. I held your hand inside the cradle, or else you couldn't fall asleep. Now you're at your bike, sing your own songs, and climb the highest tree. I can't believe how fast you're growing, a little bigger each day. You're so beautiful and full of life, but I can't keep up with the pace. There comes a time you'll get away from us into the world I hate to know. A pain in my chest, a hole in my past. It's going too fast. Baby, when you're all grown up one day, I might not be in this world that day, but bear in your mind, deep in your heart, I'll be there. All you have to do is call my name every time your heart's in disarray. This is the truth. I will always be watching over you. Eleanor Robin, Eleanor Robin, Eleanor Robin. Prachtig. Robbie, kom zo weer bij je. Neem even wat drinken. Maar ik praat nog even crack met Simon Fuik. 22 januari. Volgende week kom je hier even weer terug over de dag van de vriendschap. En de on tour. En je bent elke week absoluut welkom. We doen even een oproep. Want, dames en heren, wij zie je een muzikant eigenlijk. Solo.
dat is wel een beetje de bedoeling, hè? Dus de avond van de vriendschap in Sneek, in een buurthuis bij Borshuis Buurthuis. Theater, een podium. Ja. En daar wil ik echt getuigen over vriendschap. Gewoon mooie vriendschapsverhalen. En ik ben dus echt op zoek naar artiesten, muzikanten met een puur vriendschapslied. Een lied uit de tenen, uit het hart, waarvan je denkt, dat mag de hele wereld weten. Ja. En ik zie dit als kleine bijeenkomsten, maar echt met dat grotere doel, een olievlek. Ik zeg wel eens, Noorderwind moet over de hele wereld blazen. Kom op met de muziek, we zoeken iets heel moois uit. Nou ja, je hebt me beloofd, ze mogen het volgende week dan ook hier zingen. Ja, of de week erop. We zorgen wat er binnenkomt. Dames en heren, mail het even. Een keer via Facebook, Willem Woordpik. Via de Noorderwind-pagina of Willem-omroepfriesland.nl. Best onbekend. Haast misschien wel nog nooit optreden, maar haast wel een geweldig nummer. Oeh, Franskip, mail het mij. Jou die op en dan kiezen we er in. Net alleen om je te spelen in de studio, maar ook om op de jongen van de Franskip in Snits te spelen. Ik zie je volgende week weer. Top, man. Zullen we nog een keer naar Robbie? Ja, graag. Geweldig. Mooi, man. Goed zo. The Alliance is het album wat hij uitbracht. Prachtig album. En muzikaal in hart en nieren. 24/7 muziek bij jou, denk ik, hè? Nou, nee hoor. Nee? Nee, helemaal niet. Is er wel eens een ontspan moment? Ja, nou, ik ben eigenlijk meer met mijn dochter bezig met de muziek. Ja, hè? Echt vader zijn. Ja. Ik vind het wel geweldig dat je er bent trouwens. Ik vind je hartstikke goed. Wil je nog een nummer doen? Ja, graag. Welke? Het is het laatste nummer van het album. Het heet Remember Who You Are. Robbie Valentine. Sorry. What can I do, little me? Cuff my hands and chain my feet. You can stop your kids going off to war. Question all the things that you learned before. Open up your eyes, wake up from the lies. Spread your wings and fly. Just be yourself. Don't play someone else. Don't waste another day. Let love lead the way. Just be yourself and nobody else. Don't turn into another tied up fool. Don't let anybody kill the one you are. You're a guiding star. Always wanna quit your stupid job, but you never did. Wanted you would give it all up, but you never did. Now you're stuck inside the puppet show, a mortgage slave without a little hope. But you can change your destiny. The truth will always set you free. Just be yourself. Don't blame someone else. Don't look the other way. It's your choice to make. Just be yourself and nobody else. And don't complain.
place someone else. Don't waste another day. Let love lead the way. Just be yourself and nobody else. Don't turn into another stupid fool. Don't let anyone destroy the one you are. You're a guiding star. Terug applaus hier voor Robbie Valentijn. Wat een eer. En wat mooi om jou te zien spelen. Geweldig. Ik snap dat je je vaderschap bovenop alles zet. Dat zou ik ook doen. Doe ik zelf ook trouwens. Queen dus, Tribute. En The Alliance nog met je album op pad? Ja, 8 maart in Vlaardingen. En 24 mei in Heerlen. 7 juni in... Staat wel op de site. En voor de rest dan op Queen. Show maar op de site. Ik hoop je weer te treffen hier. Ja, hartstikke bedankt. Altijd welkom. Dat ik mocht zijn. Dankjewel. Ja, graag gedaan. Echt fantastisch. Bro. Ja, applaus, dames en heren. Ja, wauw. Indrukwekkend. Robbie Valentijn. Ik geef nog even naar Amon. Heel kort nog even. Ja. Jij nog leuks over de Sterrenfabriek? Ja, ik heb nog iets heel fantastisch. Want wat de meeste mensen niet weten is dat wij ook een eigen YouTube-programma hebben. Dat heet Road to Fame. Dus je kunt de kinderen volgen in hun proces. Op hun Road to Fame. En er zitten een paar talenten tussen. Waarvan 1 ook mee gaat doen aan Voice Kids. En dat is vanaf februari te zien. Wie dat is, dat mag ik natuurlijk nog niet zeggen. Ik zou gewoon zeggen, kijk gewoon even naar de Road to Fame. Dus zoek ons op Sterrenfabriek. En op YouTube bedoel ik. En zoek even Sterrenfabriek op. En volg de Road to Fame. Dankjewel. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Simon, tot volgende week. Regina, bedankt voor de vlog. Allee te volgen op internet. Dit weer Noorderweer Live. Hoi.